Hebben we geluid? We hebben geluid. We hebben geluid. Hey Gijs, we hebben geluid. We hebben geluid. Hey Gijs, geluid. Hey Gijs. Je hebt het geluid nog even uitzetten. En hoe zet ik dat geluid Mooi. hier uit? Wacht even. Wij kunnen aan de slag. Zo. Het geluid. Ik krijg al een appje, wij horen jullie niet. Nu wel. Ja, horen ze? Ik heb geen idee Ja. of ze ons nu horen. We hebben nog heel even, we hebben nog een klein kwartiertje te gaan voordat we echt gaan starten natuurlijk. Dus dan even een kleine check of alles werkt en of we onszelf horen en of het werkt aan de technische kant van het verhaal. Er wordt geknikt. Er wordt geknikt, dat is goed. Ja, Ja. Nou, bereidt u zich thuis in ieder geval voor op pittige vragen, leuke vragen, alles rondom Venray. Maar voor ieder wat wil, zeg Gijs. dat is heel zeker. Voor Ja. ieder wat wils. En we gaan een beetje uit van het fairplay karakter van de Venraynaar in deze. We gaan uit dat mensen uitgaan van hun parate kennis en niet zozeer uitgaan van het medium Google. Het is leuk als we dit kunnen spelen op basis van de parate kennis. Ja, nou ja, daar vertrouwen we dan maar op. Ik heb geen idee of dat ook gaat werken. In ieder geval, het allerbelangrijkste is dat we in ieder geval de mensen die kijken en die meedoen gewoon een leuke avond bezorgen. Ja. Uiteindelijk zal daar een winnaar uitkomen. Die gaan we trouwens niet vanavond bekendmaken. Hè? Nee, de winnaar die wordt bekend aankomende donderdag in de Pelemaas. Ja, dat is ook wel echt Venrays. Wachten tot op donderdag de Pelemaas op die deurmat valt. Ja, precies. Hij valt wel vroeg op de deurmat in deze tijden, valt me op. Ja, er is weinig verkeer op de weg. Ja. Dat zal het zien. Ja. Ik zie dat we ook groetjes krijgen vanuit Aastrum, dat is leuk. Ja. Voor de mensen die op de laptop meekijken, rechts in beeld zit een chat. En wij proberen die chat ook een beetje bij te houden. Anthony zegt nou, wij horen niet. Kan dat? Tja, Ik heb geen idee of dat... wij horen hier wel iets als we het geluid aanzetten. Ja. Anthony, kijk even naar het volume van je tv. Misschien moet het wat harder. Of van je andere apparaatje wat je hebt. Ja. Jullie staan voorop. Ja, onze man van de techniek, geluidsman, regisseur, cameraman, Robert Paul zegt dat alles het doet. Ja, er wordt gezegd iets harder praten, Gijs en Rob. Ja, maar dan moeten we schreeuwen. We hebben een microfoon hierboven hangen. Die kunnen we iets omlaag trekken, maar dan zit hij in beeld. En dat is eigenlijk wat we willen proberen om niet te doen. Ja. We zullen proberen iets harder te praten. Ik zie hier geluid is er. Maar hier heel zachtjes. De plopkoeken die zijn er. De teamnaam is vergeten. Maar dat maakt niet uit, hij kan gewoon iedere teamnaam opgeven die hij wil. Oh. Er wordt aangegeven, iemand is een teamnaam vergeten. Niet gevreesd, je kunt nog iedere willekeurige teamnaam invullen. Maar let er wel op dat je bij ieder antwoordformulier dezelfde teamnaam invult. En dat is wel even belangrijk. Ja. Dus altijd dezelfde teamnaam invullen. Want hoeveel rondes gaan we spelen, Gijs? Kun je dat al vertellen? We doen in totaal 7 rondes. En de microfoon komt een beetje in beeld al. Ja, nou ik zie hier ook diverse mensen die zeggen dat het geluid prima is. Dus dit is nogal verschillend. Ik denk dat het vooral ligt aan de apparaten thuis. Ja, dus het kan zijn de een kijkt waarschijnlijk op de tv, de ander op zijn telefoon, de ander op de iPad of op de laptop. Daar kan wat verschil in zitten. Wij doen in ieder geval ons best om zo hard mogelijk te praten. En Mind Control zegt, hallo, ik ga alles opzoeken op Google en winnen. Kijk, dat is de spirit. En Sjoerd van Nies, daar krijg ik een appje van die zegt, wij horen jullie goed. Mooi. En hij stuurt ook nog een foto mee, dat is hartstikke mooi. We gaan dadelijk nog heel even terug naar het pauzebeeld. Dit is inderdaad de test of alles werkt. Ja. Nou, ik zie ook dat Norbert Poels zit klaar. Norbert Poels, Mooi. dat is mooi hè. Gooi die eerste vragen maar in. Nog even geduld, nog een minuutje of 10 en dan... Ja, Dan gaan we beginnen. Ik krijg hier telefoons uit beeld, maar telefoons zijn voor ons ook een beetje een middel om te kijken hoe de buitenwereld over ons denkt op dit moment. Want wij zitten natuurlijk in quarantaine hier in Goesting. Op ruim 1,5 meter van elkaar af. Zonder achtergrondgeluid, maar ja, dat is hier nog nooit geweest. Ja. Dus ja, de telefoons die zitten er
ook wel om Ja. ons een beetje te voorzien van informatie hoe het bevalt. Yes. Jij was een seiner, Robert Paul. Ik Ja, snapte alleen het denk dat gebaar we niet, dus... even afronden en dan weer een beeld brengen wat mensen moeten doen. ja. Mooi. Wij zijn om 8:30 bij u terug. Tot zometeen. Een kleine 10 minuten. En dan gaan we starten. Ja, dus zorg dat alles klaar staat. Koffie, thee, bier, fris, wijn, kaasblokjes, chips. Maak er iets gezelligs van. Tot zo. En iemand vraagt hier wat de studieschuld is van Robert Paul Hulsman.
327 kijkers, jongens. Gijs, we zijn in beeld. We zijn er. Ja, goedenavond allemaal. Volgens mij is het al behoorlijk druk op YouTube, op het kanaal waar we op uitzenden, Gijs. Ik zie allemaal mensen die reageren. Ja, zoals ik nu kan zien hebben we een kleine 320 teams die nou mee gaan doen. Tenminste, ik ga ervan uit dat het 320 teams Ja. zijn. Ik zie dat Jeroen van der Leur uit Leunen bijvoorbeeld van de partij is. Dus even Ik denk kijken. dat we vergeten waren de voordeel van de zaak dicht te maken. Oh, de voordeur van de zaak. Die moeten we even dichtmaken. Ja, we zijn niet geopend. Die is de deur dicht. Wie is dat? Iemand voor de deur. Ik geef hem wel gezicht. Oké. Er staat iemand voor de deur. Nou ja, dat betekent dat ik hier dus even de tijd mag volpraten. Ja, dames en heren, wij gaan dadelijk 7 rondes spelen. 7 rondes met allemaal vragen die te maken hebben met Venray. Nou, al die vragen die vuren we dadelijk in redelijk strak tempo op jullie af. Nogmaals, dat doen we in 7 rondes. Gijs zei net al in de vooraankondiging, wij vertrouwen een beetje op de eerlijkheid van de Venrayse mens. We hopen dat jullie zeg maar zo gaan spelen dat je dat op je parate kennis doet. En dat je niet al te veel gaat lopen zoeken op Google. Al kunnen wij dat natuurlijk niet controleren. Maar goed, dat hebben we nu 1 keer gezegd. En daar hebben we het verder ook niet meer over. Het gaat erom dat jullie hopelijk een leuke avond hebben. Dus maak er wat van met elkaar. Ja, dat is het idee. Ja. Maak er wat van met elkaar. Ja. We hebben een slok bier in de hand. Ik heb ze net uitgelegd, Gijs, dat we 7 rondes spelen. Iedere ronde bestaat uit 10 vragen. Die 10 vragen krijgen jullie zo meteen nog een linkje, een antwoordformulier. Kunnen jullie de antwoorden op invullen. En na iedere ronde dan stoppen we ook. Dat zullen we duidelijk aangeven. En dan krijgen jullie nog even de tijd om razendsnel nog je antwoorden in te vullen. En vervolgens mag je dan het antwoordformulier doorsturen. Hier naar Naar ons technisch panel. het callcentrum hier. Ja. En op het moment van het doorsturen van het eerste formulier krijg je meteen de link naar het tweede formulier voor de tweede ronde. Dus per ronde hebben we een antwoordformulier waar je 10 antwoorden in kunt vullen. En wanneer je dat verzendt, sluit je ook meteen jouw antwoorden voor die ronde. En stuur je het formulier in naar de administratie hier. En krijg je automatisch de link voor de tweede ronde. Ja. Dus speel je de volgende ronde weer mee. Na iedere ronde zullen wij ook de goede antwoorden, de juiste antwoorden geven. Dus ja, we hopen nogmaals dat jullie er gewoon heel veel plezier aan gaan beleven. Ik ben ook echt wel benieuwd hoe die quiz gemaakt wordt. Ja, ik heb de vragen al mogen lezen. Ik weet zeker dat ik er toch wel wat moeite mee had gehad. Moet ik eerlijk zeggen. Het is een uitdagende quiz. Ja. Ik denk ook wel dat de kennis van menig Venraynaar getriggerd wordt. De hersenen worden gepijnigd vanavond. Maar dat is goed. Een beetje training in deze tijden. Een beetje vertraging tussen de verschillende devices. Ja, dat maakt op zich niet uit, Ted. Ik zie dat omdat je op een heel ander formulier dat invult en in je eigen tempo dat in mag sturen. En we je de tijd geven om dat goed in te sturen. Dus een beetje vertraging maakt in deze niet uit. Moeten we nog wat vertellen? Oh, kun je iets winnen? Ja, je kunt iets winnen. Nou, wat kun je winnen, Gijs? We hebben vanuit Venray Bloeit een aantal cadeaubonnen gekregen. De zogenaamde Venray Bloeit-bon. Die je bij Venrayse winkeliers en horecaondernemers in kunt leveren. Bij deelnemers van Venray Bloeit. Dus het is echt een lokaal prijzenpakket. Voor de eerste, tweede en derde plaats zijn daar mooie prijzen te winnen. Ja. En ik kreeg net ook de vraag, wat drinken wij? Wij drinken een biertje van brouwerij De Grieze in Lul. Dus vanaf de stationsweg gebrouwen, hier naartoe gebracht. Heerlijk koud. Joop, hartstikke bedankt. Gijs zit niet te schelden, hè? Lul, dat is dat kleine stukje tussen Oostrum en wanneer je daar Venray inrijdt. Ja, dat heette eigenlijk dat buurtschap inderdaad vroeger Lul. En ik ben benieuwd of er ooit nog een plaatsnaambordje komt te hangen, want dat was toch het idee van een aantal mensen om dat wellicht te gaan doen. Misschien heb je nog wat aan deze informatie, misschien ook niet. Ik zou zeggen, onthoud hem. We kunnen, ik denk dat we langzaamaan, Siri gaat zich weer moeien. Langzaam maar zeker gaan we ons begeven naar de eerste ronde. En dan is even de vraag of iedereen ook het antwoordformulier al heeft ingevuld. Dus ga naar www.tiny, dat is T-I-N, Griekse
www.ccc/ikrooi. En daar vind je het eerste antwoordformulier, het antwoordformulier voor de eerste ronde. Dus ik zou zeggen, ga daarheen, want we gaan zo meteen beginnen. Ik geef nog een paar minuten en dan gaan we starten. Ja, dus laat even weten of je dat formulier geopend krijgt, of je je teamnaam in hebt gevuld. Dan kunnen wij hier ook een beetje zien wanneer wij kunnen starten. En dat is wel een goeie. 2 dingen zijn wel van belang. In het eerste formulier vul je teamnaam in en een e-mailadres. Met het e-mailadres dan ding je ook mee naar de prijzen. Dat is leuk om een beetje een competitiegevoel te hebben. Maar de teamnaam die je in het eerste formulier invult, die moet je ook bij het volgende formulier invullen en het formulier daarna invullen. Dit om te zorgen dat wij de formulieren aan elkaar kunnen koppelen en uiteindelijk het goede optelsommetje kunnen maken. Ja. En nogmaals Gijs, voor de mensen die dat net gemist hebben, de prijsuitreiking doen we niet vanavond live. Daarvoor moeten jullie wachten tot komende donderdag. Want dan wordt het gepubliceerd in de Pelemaas. En dat is eigenlijk ook wel mooi, dat hoort hier in Venray ook. Op donderdag kun je gaan zitten wachten bij je brievenbus tot de Pelemaas op dat matje ploft. En dan kun je gaan kijken, hey, zat ik bij die prijswinnaars? Als ware het de kruiswoordpuzzel van vroeger. Ja, zo is dat. Zo is dat. Eens even kijken. Ons Kijk. formulier staat klaar, zegt Team Martens. Nou, Mooi. dat is mooi. Dirk, kunnen we langzaamaan gaan starten, denk je? Yes. Ja, Robert Paul, kunnen we langzaamaan starten? Ik ben er klaar voor, Gijs. We hebben de pers inmiddels binnen, ook leuk. Ja. Al wat extra foto's. Rob, ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, Ik stel ja. voor dat we gaan beginnen. Goed zo. Mooi. Dames en heren, van harte welkom bij de quiz Ik Rooi Maar Wat. In deze barre tijden van dichte kroegen hebben wij gemeend toch iets leuks te moeten gaan organiseren. En iets moois op tafel te moeten zetten. Maar omdat iedereen thuis moet blijven, zich niet kan mengen onder elkaar, moeten we dat met enige multimedia middelen tentoonspreiden. En dat is gelukt. Dat doet ons al heel veel deugd. Dat het gelukt is om een quiz op poot te zetten, de uitzending te starten. Met dank aan Pelemaas TV moet ik even erbij zeggen. En we gaan starten met ronde 1 van de pubquiz. Ja. Een ronde algemene vragen over Venray. Ja. Nou, en de allereerste vraag in de quiz, daar komt hij in de ronde algemeen. Vraag nummer 1. Wat is de naam van de zogenaamde beschermheilige van Venray? Dus, wat is de naam van de zogenaamde beschermheilige van Venray? Ik denk dat we naar vraag 2 gaan. Ja? Vraag 2. Hoe heet het volkslied van Venray? Ja, dat is een moeilijke, hè? Dus hoe heet het volkslied van Venray? Het volkslied van Venray. Ik zou je toch suggereren knoevelen. Zoiets zal het zijn. Ja, ik weet het Ja. niet. Ik rooi maar wat. Ja, ik denk het ook wel. Ja. Dat, Ja. ja. Goed. Vraag nummer 3. Ja, we houden er een klein beetje tempo in, hè? Dat hadden we afgesproken. We hebben 70 vragen te gaan. Ja. We willen graag, nou voor het donker thuis zijn gaat niet lukken. Maar als we midden in de nacht naar huis gaan, dan plukt Marcel Deen ons van de fiets af, zijn we bang voor. Ja, gaan we niet doen. Dus vraag 3, komt-ie. Wat was de voornaam van Dr. Poels? Hij was priester, theoloog en filantroop. Die leefde van 1868 tot 1948. Dus wat was de voornaam van Dr. Poels? Priester, theoloog en filantroop. Die leefde van 1868 tot 1948. Ik denk niet dat het Wout is. Als je hard kon fietsen, wie weet. Nee. Dat zou je zomaar kennen. Nee. We gaan door met de volgende vraag. Ik krijg ook wat antwoorden. De volgende vraag. Hoe heet het popfestival dat in 2006 en 2007 plaatsvond op het Schouwburgplein en waarvan de eerste editie de Heideroosjes als hoofdact had? Dus hoe heet het popfestival dat in 2006 en 2007 plaatsvond op het Schouwburgplein en de eerste editie de Heideroosjes als hoofdact had? En ik weet nog, ik ben erbij betrokken geweest. Dat is een mooi verhaal. Wilbert van Waaienburg en Paul Hulsman hebben toen overal vandaan, uit elke kroeg in de verre omtrek, nog fuste bier vandaan getrokken. Want die zeiden, ach, een paar jongen die een festival gaan organiseren, met 20 fuste bier redden we dat wel. Nou, daar hebben we het nog over. Oké. Maar hoe heette dat festival? Dat is de vraag.
Ik moet eerlijk zeggen, die was uit mijn geheugen weggeslopen. Ik wist het echt niet meer. Goed, volgende vraag. Vraag nummer 5. In Merselo, ik krijg nu op mijn kop van een aantal mensen uit het Venraaisen dat ik dit woord hardop zeg, maar dat maakt niet uit. In Merselo bevindt zich het bedrijf Escape Room Venray. En de vraag is, hoeveel escape rooms zijn er op die locatie momenteel? Dus in Merselo bevindt zich het bedrijf Escape Room Venray. Hoeveel escape rooms zijn er op die locatie momenteel? Nou, als we dan toch binnen aan het spelen zijn, gaan we naar vraag 6. Hoe heet de Venraaise binnenspeeltuin van 2000 vierkante meter die zich bevindt op het Keizersveld? Keizersplein staat hier. Er staat Keizersplein, maar ik herstelde gauw naar Keizersveld. Ja. Dus hoe heet de Venraaise binnenspeeltuin van 2000 vierkante meter die zich bevindt op het Keizersveld? Ik denk dat mensen met kleine kinderen of opa's en oma's met kleinkinderen, dat die nu in het voordeel zijn. Die komen daar wellicht wel eens. Goed, zijn we alweer aangekomen bij vraag nummer 7. Het Venraais ziekenhuis Vicurie zou gaan fuseren met een Roermonds ziekenhuis. Maar dat is begin 2020 voor onbepaalde tijd stilgelegd. En de vraag is, met welk Roermonds ziekenhuis zou Vicurie gaan fuseren? Dus met welk Roermonds ziekenhuis zou Vicurie gaan fuseren? Vraag nummer 7 was dat. En dat brengt ons bij vraag nummer 8. En vraag nummer 8. Welk biologisch pluimveebedrijf, gelegen in Kasteraai, won in januari 2020 de juryprijs, oftewel de Loek Nelissen prijs, tijdens de Venraaise ondernemersprijzen in de Venraaise Schouwburg? Dus welk biologisch pluimveebedrijf, gelegen in Kasteraai, won in januari 2020 de juryprijs, maar volgens mij ook de Rabobank Publieksprijs, als ik het goed heb, tijdens de Venraaise ondernemersprijzen in de Schouwburg van Venray. Ja. En we zijn op zoek naar de naam van het bedrijf, dus niet naar de naam van de eigenaar. Het naam van het bedrijf. Precies. Goed zo. Ja, vraag nummer 9, dat is er eentje in de categorie 50% kans. Die vraag is de gemeente Venray groter dan de gemeente Kerkrade? En dan kijk ik even naar de administratie. Gaat het om de inwoners of de oppervlakte? Het gaat om de inwoners. Is de gemeente Venray groter dan de gemeente Kerkrade? En we hebben het dan over de inwoners. Dus je hoeft alleen maar te zeggen ja of nee. Moeilijker wordt het niet. En nu we het toch over de grootste gemeentes hebben. Op welke plaats staat Venray in de lijst met grootste gemeentes van Limburg? Dus op welke plaats staat Venray in de lijst met grootste gemeentes van Limburg? En dat gaat dan wel weer over oppervlakte, of niet, jury? Nee, dat gaat ook over de inwoners volgens mij. Ja. Gaat het ook over de inwoners? Ja, want ik zal even vertellen, als het over de oppervlakte zou gaan, hoort Venray tot een van de allergrootste gemeentes van Limburg. Namelijk de tweede grootste gemeente, als ik me niet vergis, van Limburg qua oppervlakte. De grootste is Horst aan de Maas. Maar dat is niet de vraag. Het gaat dus echt om de inwoners. Dus op welke plek staat het dan? Oké. Goed, en dat betekent dat we nu die eerste 10 vragen hebben gehad. Dat betekent dat jullie heel even tijd krijgen om de antwoorden in te vullen. Maar dat we over een seconde of 10, Kunnen we eigenlijk 5, 4, 3, 2, 1 succes doen? 20, ik zie daar de hoofd van de jury die zegt nog even rustig en nog even rustig. Er zijn 23 vragenlijsten ingestuurd, 33. Je kunt nu de vragenlijst insturen. We houden Ja. even bij hoeveel vragenlijsten er ingestuurd worden. 60, We zitten nu al op 60 vragenlijsten, 60 teams die ingestuurd hebben. 80. 80. Het gaat hard omhoog. Dirk, staat onderaan de vragenlijst het instuurknopje? Ja, dus onderaan de vragenlijst, die is juist ingevuld, staat het instuurknopje. En wanneer je zo meteen te laat instuurt, dan kun je nog wel meedoen met ronde 2 tot en met zoveel. Maar dan telt helaas ronde 1 natuurlijk niet mee. Nee. We komen nog steeds bijna 160 nu. We zitten Ja. 160. We moeten heel even wachten, er komen nog steeds vragenlijsten volop Ik binnen. zie dat Roel van Hoofd
Die heeft er vertrouwen in. Die zegt Team Check aan de leiding. Nou ja, goed, dat moeten we nog even zien. Misschien kunnen we tussendoor heel even de 2 afbeeldingen doen. En dan na de afbeeldingen dan sluiten we de vragenronde. En dan Rob Paul, kun je de volgende sheet zetten? Even voor de duidelijkheid. We hebben na iedere ronde ook 2 fotovragen. Die tellen dus niet mee voor de prijzen. Maar het is wel leuk om daar eens even naar te kijken. Of u deze foto's, logo's, etc. of u dat herkent. Ja. Volgens mij staat de eerste klaar. Ja, welk logo van welk bedrijf is dit? En er mag een antwoord gegeven worden in de chat natuurlijk, op YouTube. Ja. Dus er mag een antwoord geven op de chat. Ik ben aan het kijken of er al een antwoord binnenkomt. Welk logo van welk bedrijf is dit? Ik zie nog niks binnenkomen. Oh nee. Dit telt dus niet mee, nogmaals voor alle duidelijkheid. Dit telt niet mee. Ik zie hier dat Ted Strauss die zegt de bruine Kijk, van isolatie. mijn einde heeft het goed. De La Roy. Ja, de La Roy. Hoppakee. Doe maar de volgende. En dan gaan we nog een foto. Het is inderdaad De La Roy was het. Goesting. En de volgende. Ja, het hele logootje stond naar de We beeld. gaan nog een keer. Ik zie 2-wielers in beeld staan. Ja, en ik zie hier al meteen iemand reageren. Merel Pappers die zegt dat is Dekkers tweewielers. Nou, Nee, helaas. Ook geen Melvin 2-wielers. nee. Ook geen Marvin. Dekkers niet. Dekkers niet. Nee. Melvin niet. Nee, We moeten iets verder terug in de tijd. Ja. Nou, ik zie hier goede antwoorden. Zet hem maar erop. Volgens mij was Johnny van Nistelrooy de eigenaar. Klopt dat of niet? Ja, die had er nog. Zeker. Ja, ik zie hier de eerste goeie. Kijk, Poels. Stijn Schambergen. Hoppakee. Poels 2-wielers. Poels tweewielers. Dat was het goede antwoord. Mooi. Ja. En volgens mij hebben wij heel veel formulieren binnen. 222. We gaan nu het vragenformulier afsluiten in 5, 4, 3, 2, 1. Prima. Dirk, kun jij we gaan de antwoorden van ronde 1 even kort doorspreken. Vraag 1. De beschermheilige van Venray was natuurlijk... Sint-Oda. Ja. Hoe heet het volkslied van Venray? Ja, het volkslied van Venray. Ik denk dat menigeen thuis het al heeft zitten zingen. Dat is natuurlijk Rooi Mindurp in de Piel. En ik denk dat als je hebt ingevuld Rooi Mindurp, dat we dat ook wel goed tellen. De derde vraag was, wat was de voornaam van dokter Poels? En dat was niet Wout, maar dat was... Henry of Henricus? Ja, Henry of Henricus. En vraag 4. Hoe heet het popfestival in 2006 en 2007 plaats op het Schouwburgplein? Ja, het is dat ik het antwoord hier voor me heb staan, maar dat was het zogenaamde V-Kick Festival. Ja. En vraag 5. In Merselo bevindt zich het bedrijf Escape Rooms. Hoeveel escape rooms zitten daar? Ja, in Merselo, daar zitten er 3. Ja. Ja, en inmiddels zijn er ook een heel aantal in Oostrum geopend. En daar zitten er een stuk, of ja, geen idee hoeveel precies, een stuk of 8, 9 volgens mij. Wel meer in ieder geval. Ja, maar het ging om deze, het was 3. We gaan door met de volgende vraag. Ja, en dat was, hoe heet de Venrayse binnenspeeltuin? Dat is natuurlijk Book of Fun. Dat is Boogafun, helemaal goed. Vraag 7, het ziekenhuis uit Roermond, waar Venray of Vicurie mee zou fuseren, dat is... Het Laurentius. Laurentius. De winnaar van de ondernemersprijzen, want inderdaad, Erik Thiele, dat is de eigenaar van het bedrijf, ging er met zowel de Loek Nelissen-prijs als de Rabobank Publieksprijs vandoor. En zijn bedrijf heet? De Lambertina Hoeve. Lambertina's Hoeve. Ja, helemaal goed. Ja, helemaal goed. En Venray is niet groter dan Kerkrade als Nee. het gaat om het aantal inwoners. Nee. En dan die laatste, hè, op welke plaats staat verder in de lijst met grootste gemeentes van Limburg. Ik denk dat heel veel mensen daar hebben moeten gokken. Maar het juiste antwoord was op de 8e plaats. Op de 8e plaats. Ik denk dat we door kunnen. Ja, ik zie hier Louieke Katerman, die zegt V-Kick Festival, dat is een tijdje geleden. Dat klopt, Louieke, dat is inderdaad een hele tijd geleden. Louieke zat ook mee in de organisatie. In de toen. organisatie. Ja. Oké. En net als Kees zou ik straks al voorbij komen, is dat er ook bij in, Kees Theeuwen. Ja, Dirk, kun jij de link voor het tweede formulier online zetten ook? het is wel mooi, we krijgen hier wel de vraag, het is een beetje tweespalt. Sommige mensen zeggen, het mag best wat sneller.
Maar er zijn ook mensen die zeggen, het gaat best snel, mag het wat langzamer. Dus we zijn een beetje aan het zoeken ook naar het juiste tempo, zodat het voor iedereen prettig is. Dus we zullen in ieder geval niet te snel doen, want we willen echt iedereen de kans geven om lekker mee te doen. Dat is het hoofddoel. Ik moet even Joep ook nog wat credits geven, want ook Joep zat erbij. Ja. Die pakt even zijn moment. We gaan verder met ronde 2. Ja, we gaan verder met ronde 2. Zijn de formulieren verstuurd? Zijn de mensen weer... Even vragen of iedereen het formulier voor ons geeft van ronde 2. Ja. De vraag is, hebben jullie allemaal het formulier van ronde 2 voor je neus? Zodat wij ook kunnen beginnen. Laat dat eventjes weten in de chat, dat wij dat ook kunnen We zien. hebben het formulier. Ja, wij hebben Ja. een formulier. Ja. Ja. Mooi. Oh nee, wacht even. Ja. Jaha. Yep. Poels, zegt hier nog iemand. Ik weet niet, die zit nog te reageren op die vraag van die tweewiel, of van de fietsenzaak, denk ik. Het gaat goed met de formulieren. Ja. Sharon Relou, kun je de link in de app zetten? Ik heb hem in de chat gezet. Ik zie hem niet. Goed. Ronde 2. Volgens mij kunnen we beginnen, Gijs. Ik denk het ook. Ja? En de ronde 2, dames en heren, jongens en meisjes, want ik denk ook dat er jonge fanrijnaren kijken. Dat is de categorie historie, geschiedenis. En ik denk dat de oudere kijker hier wellicht in het voordeel zal zijn. Nou, sommige vragen zijn wel heel oud. Ja. Gijs, ik stel voor dat jij met vraag 1 begint, Ja. ronde 2. Nou, voor de wat oudere mensen onder ons. In welke eeuw werd de Petersbandenkerk gebouwd? Dus in welke eeuw werd de Sint-Petersbandenkerk, oftewel de Grote Kerk, gebouwd? Ja, ik weet zeker dat niemand van ons daarbij was. Goed, dat was vraag 1. Gaan we naar vraag 2. Dat is een behoorlijk lange. Tot aan de vrede van Münster, aan het eind van de 80-jarige oorlog, was Venray deel van een voormalig hertogdom. Wat was de naam van dat hertogdom? Dus tot aan de vrede van Münster, aan het einde van de 80-jarige oorlog, was Venray deel van een hertogdom. Hoe heette dat hertogdom? Ja, ik denk dat Frits Linssen, als die kijkt, die weet het. Ja, die weet alles. Ja, die weet alles. Die is op zoek naar de uitdaging in het hele verhaal. We gaan naar vraag 3. Venray werd tijdens de Tweede Wereldoorlog in 1944 bevrijd door de Britse infanteriedivisie. Op welke datum? Dus Venray werd tijdens de Tweede Wereldoorlog in 1944 bevrijd door de Britse infanteriedivisie. Zo, dat is wel een lastig woord. Op welke datum werd Venray bevrijd? Ja. En afgelopen jaar is er nog uitgebreid bij stilgestaan. Ja. Bij dat feit dat Venray 75 jaar geleden bevrijd is. Toevallig was het ook op die datum. Dat was op die datum, zeker. Goed. Vraag nummer 4, dames en heren. In 1905 werd Sint-Servaas gebouwd, Sint-Servatius. Toen een gesticht voor uitsluitend mannen. Een paar jaar later werd een vrouwelijke afsplitsing gebouwd. Onder welke naam werd die vrouwelijke afsplitsing gebouwd? Dus de mannelijke variant, de mannelijke tak, dat was Sint-Servatius. Hoe heette de vrouwelijke tak? Ik denk dat de meeste Venraynaren dit wel weten. Dat mag ik bijna hopen. Ja. Vraag 5. We gaan terug naar 1830. Oeh. Limburg sloot zich in 1830 bij de Belgische opstand aan, waardoor Venray een aantal jaren een Belgisch dorp was. Hoeveel jaar behoorde Venray tot België? Is dat A tot 1833, oftewel 3 jaar, B tot 1836, oftewel 6 jaar, C tot 1839, oftewel 9 jaar, of D tot 1842, oftewel 12 jaar. Dus hoe lang was Venray een Belgisch dorp? 3, 6, 9 of 12 jaar. Ja, ik leer hier nog wat. Ik wist dat echt niet, dat Venray een Belgisch dorp is geweest. Maar het is echt waar. Trouwens, alle vragen, dames en heren, dat is misschien wel leuk om eventjes tussendoor te vermelden. Alle vragen die zijn bedacht, of in ieder geval alles is uitgezocht door Ethan Huis. Ethan, hartstikke bedankt.
Daar heb je heel wat weer aan gehad. We gaan door met vraag nummer 6. In 1422 werd in Venray een huis of convent van zusters van het gemene leven gesticht. Onder welke naam is dit klooster vandaag de dag bekend? Dus in 1422 werd in Venray een huis of convent van zusters van het gemene leven gesticht. Onder welke naam is dit klooster vandaag de dag nog bekend? De zusters van het gemene leven. Ja. Ik ben heel benieuwd. Ja. Goed, we gaan door naar vraag 7. De Sint-Petersmolen is een korenmolen aan de Sportlaan in Venray. Waar Stoks zijn meubels verkoopt. Ja, daar ja. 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 Dus de Sint-Petersmolen is een korenmolen aan de Sportlaan in Venray. Deze molen werd voltooid in 1856. Onder welke andere naam is de Sint-Petersmolen bekend? Dus wat is de andere naam waaronder de Sint-Petersmolen aan de Sportlaan bekend is? Ik ben benieuwd wie dit weet. Dat vind ik echt knap. Ja, dit is een echt Venrays benaming. ja. Vraag nummer 8, dames en heren. In de categorie historie, geschiedenis. Daar gaan we. De Minderbroeders vormden een kloosterorde uit Italië, welke in 1844 terug naar Venray kwamen en de Latijnse school overnamen. De orde is ook bekend onder een andere naam, vernoemd naar een heilig verklaarde geestelijke. Die naam zie je nu nog steeds terug in Venray. De vraag is, onder welke naam was de kloosterorde de Minderbroeders beter bekend? Ik zal niet die hele vraag nog een keer voorlezen, want dat kunnen jullie allemaal meelezen. Maar de vraag waar het op aankomt is, onder welke naam was de kloosterorde de Minderbroeders beter bekend? En ik kan me voorstellen dat mensen nu vragen om wat meer tijd, want nu zitten ze natuurlijk allemaal op Google te klooien. Hè? Ja. We gaan door met vraag 9. Ja. In de jaren 70 en 80 vond er meermaals een internationaal scholentoernooi voor schaken plaats in Venray. Wat was de naam van het toernooi? Oftewel de afkorting van het toernooi. Dat tellen we ook goed. Ja. Die hele naam hoeft niet, maar de afkorting mag ook. Ja, doe maar alsjeblieft de afkorting, want de hele naam heb ik hier niet staan. Dus die mag jij dan vertellen dadelijk. Dus in de jaren 70 en 80 vond meermaals een internationaal scholentoernooi voor schaken plaats in Venray. Wat was de naam van dat toernooi? Ja. En dan gaan we alweer naar de laatste vraag van ronde 2, vraag nummer 10. De moderne woonwijk Antoniusveld ligt op een plek waar vroeger een gehucht of voormalig buurtschap lag. Wat was de naam van dat buurtschap? En de oplettende kijker die heeft dat antwoord al voorbij horen komen. Dus de moderne wijk Antoniusveld ligt op een plek waar vroeger een gehucht of een voormalig buurtschap lag. Wat was de naam van dat buurtschap? Ja, en Ja. ik ga heel even één ding zeggen, beste Arda en beste Mark, hoe open je de tweede vragenlijst? Die gaat, als het goed is krijg je die als je aan het eind van de eerste vragenlijst, heb je de tweede vragenlijst automatisch gekregen in de link. Maar hier in de chat, waar jullie ook in typen, staat al een aantal keer benoemd www.tiny.cc/ikrooi2. Dus www.tiny.cc/ikrooi2. Ja. /rooi2, sorry. Dus www.tiny. tiny.cc/rooi2. Je zet hem er maar eventjes bij. Ja, Dat ik is typ net hem er zo even handig. bij. Heel Ik denk goed, dat heel gaat net zo Ja. makkelijk. Ja. Ik hoop, beste Mark en beste Arda, dat het gelukt is. Ja. Ik zie hier sommige reacties. Oh, vraag 7, kei gemakkelijk. Gaat als een speer. Ik ben heel benieuwd. Goed, Ja. jullie hebben nog heel even de tijd om over deze vragen na te denken. Wij gaan naar de twee volgende afbeeldingen. 2 foto's, toch? Ja. Hè? Ja. Nou, ik zou zeggen, Robert Paul, gooi de eerste foto er maar in. En eens even kijken of jullie dit logo, althans een deel van het logo, herkennen. Roept u maar via de chat. Welk logo is dit? Ah, Jimmy, meteen raak.
De steeg. Zijn we voor... Ja, ik zie het toch. Zo. Volgens mij zijn er heel veel mensen die vroeger daar geweest zijn. Tim Litjes vraagt, wat was vraag 7? Ja, ik denk niet dat we nog vragen gaan herhalen, hè? Nee, dat Ja. gaan we niet doen. En vraag de volgende logo. Robert Paul, kom maar in. Herkent u deze nog? Nog. Ja. Waar is dit het logo van? Ja, periodiek, dat is wel goed, maar ook nog ergens spannend van. Hier, SN4X, de lectuurhal. De lectuurhal in de Grote Straat. Ja, Waar je eerst tijdschriftjes kon kopen, vroeger. ja, de lectuurhal. Nou Mooi. kijk, dus dat is mooi. Dames en heren, we gaan de vragenlijst van ronde 2 sluiten. Ja. U heeft nog 5, 4, 3... Wauw, Nee. heb je er al een hele hoop binnen, of niet? 199. 199, nou wacht, Gijs begint nog 1 keer met aftellen om jullie nog wat Dus, extra tijd te geven om op dat knopje Sluit te duwen, nu hè? je lijst en ga mee naar de volgende ronde. We gaan door naar de volgende ronde in 5, 4, 3, 2, 1. Succes. Dat heb ik altijd een keer willen doen. Oké, nou ik kan me voorstellen dat, want mensen kunnen nu niet meer antwoorden, dat ze wel heel benieuwd zijn naar de antwoorden van deze ronde. Want ik denk dat hier toch echt heel veel mensen wat antwoorden schuldig zijn moeten blijven. Dan gaan we. De eerste was, in welke eeuw werd de Sint-Petersbandenkerk gebouwd? Dat was natuurlijk in de 15e eeuw. Dat was de 15e eeuw, om precies te zijn, in 1450 heb ik hier op mijn blaadje staan. En Ethan heeft dat uitgezocht, dus het zal zeker kloppen. Dat klopt heel zeker. Tweede vraag. Tot aan de Vrede van Münster aan het einde van de 80-jarige oorlog was Venray deel van een voormalig hertogdom. En de naam van dat hertogdom, Gijs, dat was Het hertogdom van Gelre of Oppergelre. Gelre, ja. Vraag 3. Venray werd tijdens de Tweede Wereldoorlog in 1944 bevrijd door de Britse infanteriedivisie. Mag ik het woord weer doen? En dat was op welke datum? Ja, dat was op 18 oktober. Ja, Ja, 1944, maar dat hadden we al gezegd. Ja. Dus 18 oktober dat volstond. En vraag 4. De vrouwelijke tegenhanger van Sint Servatius. Dat is natuurlijk het welbekende Sint Anna. Sint Anna, juist. Vraag 5, dat was die vraag met... dat was de vraag hoe lang Venray een Belgisch dorp is geweest. En het goede antwoord op die vraag was antwoord C, 9 jaar. 9 jaar zijn wij hier een Belgisch dorp geweest. Zouden ze toen ook lekkere Belgische biertjes hier hebben gebrouwen, Gijs, of niet? Ik denk dat ze er nu meer hebben dan toen. Ja, dat denk ik ook. En vraag 6. In 1422 werd in Venray een huis of convent van zusters van het gemene leven gesticht. Onder welke naam is dit klooster vandaag de dag bekend? Dat is het klooster Jeruzalem. Jeruzalem. Juist, ja. De molen aan de Sportlaan, oftewel de Petersbandenmolen, wordt ook wel de Gidselsmolen genoemd. Ja, Gidsels. Ik had er nog nooit van gehoord. Ik moet wel eerlijk eens ooit, maar dat is lang geleden. Ja. En vraag 8. De Minderbroeders vormden een kloosterorde uit Italië. Hele lange vraag. Onder welke naam was die kloosterorde de Minderbroeders beter bekend? Dat waren de Franciscanen. En het schaaktoernooi, waarschijnlijk is het Internationaal Scholieren Schaakorganisatie, de ISSO, oftewel de ISO, die de naamgever is van het Internationaal Schaaktoernooi, de ISSO. En de laatste vraag. Hoe heet, waar nu het tentoonstellingsveld ligt, hoe heette daar vroeger dat voormalige buurtschap? En dat hebben we al gezegd, dat is het buurtschap Lul. Lul, zo moet je dat zeggen, hè? Ja. L-U-L-L. Voordat jullie denken dat we hier aan het schelden zijn. Ik zie hier op de chat, by the way, een aantal keer dat er iets technisch lijkt mis te gaan. Ik kijk even naar de mannen van de techniek. Ik weet niet of dat zo is. Ik heb geen idee. Nee. Ja, gaat technisch, maar... Nou, mensen hebben ook al lijst 3 in beeld. De pauze komt er zo meteen aan. Hendrik van Daal, mijn bier is ook bijna op namelijk. Jo Pieter, ik denk dat je net te laat bent geweest met het verzenden van het bericht. En bij de volgende ronde, want ik krijg van veel mensen de opmerking dat mensen veel tijd krijgen om te googlen.
Dus bij de volgende ronde gaan we, voordat we de foto's gaan behandelen, het formulier in laten sturen. Zodat we wat minder tijd krijgen om te googlen en wat meer tijd krijgen voor de foto's en voor eerlijk spel. Dat is een heel goed idee. En we hadden nog wel die oproep gedaan om eerlijk te spelen. Maar ja, goed, ik snap die verleiding, die is groot. En men wil toch winnen. Hè, wat kun je ook alweer winnen, Gijs? Herhaal dat nog één keer. We hebben diverse cadeaubonnen beschikbaar gekregen van Venray Bloeit. De Venray Bloeitbon, zogeheten Venray Bloeitbon. Die je bij Venray's ondernemers in kunt leveren. Goed, wij gaan door met ronde 3, dames en heren. Laat even weten of u dat formulier alweer voor de neus heeft en of we kunnen starten. Dirk, één ding is belangrijk. Beste mensen, als er een leeg antwoord is, dan vul even een puntje in of iets in, want een leeg antwoord wordt niet geaccepteerd. Dus een leeg antwoord, vul iets in, een spatie, je naam of iets in. Ja, of ik Want een weet het niet, of gewoon onzin, maakt allemaal niet uit. Een leeg antwoord wordt niet geaccepteerd. Oké, nou ik zie hier Sjors van Brugge die zegt we zitten al lang klaar. Mooi. Geert Lucas die zegt ik hoop het. Ik weet niet wat hij hoopt, maar ik hoop ook dat hij klaar zit. We gaan door met de derde ronde. Dirk, kun je voor de zekerheid de link van de derde ronde even online zetten? Dus in de chat komt ook de link voor de derde ronde, Ja. voor de antwoorden even in beeld. Maar wij gaan nu wel beginnen met die derde ronde. En de derde ronde is de categorie sport. Daar gaan we. En de eerste, nou, ik denk dat je die kunt weten. Dat is, hoe heet de hockeyclub van Venray? En de afkorting mag ook. Ja, Ja, hoe je heet mag het ook volledig uittypen, helemaal prima. Maar hoe heet de hockeyclub van Venray? Vraag Nou. 1. Dan gaan we door naar vraag 2. Bij welke wielerploeg, en daar hebben we hem, rijdt de in Venray geboren wielrenner Wout Poels sinds 2020? Sinds 2020. Ja, hij heeft nog niet veel gefietst dit Hij heeft jaar. nog niet veel En de gefietst. vraag is of hij nog veel aan het fietsen komt. Dus bij welke Ja. wielerploeg rijdt de in Venray geboren wielrenner Wout Poels sinds 2020? Ja. Volgende vraag. Vraag nummer 3. De wereldkampioen Taekwondo 2001, de wereldkampioen dames en heren, dat was een geboren Venraynaar. Wat is zijn naam? Dus wat is de naam van de wereldkampioen Taekwondo 2001? Wat was zijn naam? Geboren Venraynaar. Ja. Even, het is niet Edward Lenskes. Niet Edward Lenskes, nee. Vraag 4. Op welk atletiek onderdeel was de in Venray geboren atlete Brechtje Krolla bijna 12 jaar lang nationaal recordhoudster? Dus op welk atletiek onderdeel was de in Venray geboren atlete Brechtje Krolla bijna 12 jaar lang nationaal recordhoudster? Ja, ik ben benieuwd wie dat weet. Dan, vraag 5. De in Venray geboren voetballer Edward Lenskes, daar hebben we hem toch, hè, vertrok in 1996, na heel veel jaren bij PSV te hebben gevoetbald, naar een andere club. Maar de vraag is, wie was in 1996 toen Edward vertrok zijn coach? Dus wie was de coach van Edward Lenskes bij PSV toen hij vertrok? Dat is een bekende naam, dat kan ik u vertellen. We gaan door met vraag 6. Wat is de naam van de handbalvereniging van Venray? Wat is de naam van de handbalvereniging van Venray? Nou, de mensen die de Pelemaas een beetje volgen, die moeten dat weten. Ja. Nou, daar gaan we. Vraag 7. Deze in Venray geboren motorrijder reed diverse EK-wedstrijden, maar crashte zwaar op het circuit van Hengelo in 2009. En dit betekende het einde van zijn carrière. Wat is zijn naam? Dus wat is de naam van de motorrijder geboren in Venray die diverse EK-wedstrijden reed, maar hij crashte zwaar op het circuit in Hengelo in 2009. Helaas einde carrière. Wat is zijn naam? We gaan door met de volgende vraag. Ja. Leopold van Asten is een Venrayse springruiter. Hij deed eenmaal mee aan de Olympische Spelen. Dit was in 2004. In teamverband behaalde hij daar de 4e plaats.
In welke stad vonden de Olympische Zomerspelen van 2004 plaats? Dus, in welke stad vonden de Olympische Zomerspelen van 2004 plaats? Ja. De 4e plaats, dat lijkt me echt de meest verschrikkelijke plaats die je tijdens de Olympische Spelen maar kan bereiken. Ja. Ja, bij 1, 2 en 3 heb je toch nog een mooie medaille, maar Ja. 4, dan heb je niks. Ja, of dan krijg je een certificaat of zo, hè, van oorkonde geloof ik. Van Maar, deelname. ja. Vraag 9, dames en heren. De in Venray geboren zwemmer Mark Veens won op de Olympische Spelen van 2004 zijn enige Olympische medaille. De vraag is, was dat een gouden, een zilveren of een bronzen medaille? Dus de in Venray geboren zwemmer Mark Veens behaalde bij de Olympische Spelen van 2004 zijn enige medaille. Was dat goud, zilver of brons? En we gaan naar de laatste vraag van deze ronde. Een makkelijke vraag om deze ronde af te sluiten. Hoe heet de voetbalclub van Venray? Gevestigd op Sportlaan 6. Dus hoe heet de voetbalclub van Venray? Gevestigd op Sportlaan 6. En Rick, ik krijg hier het commentaar van Rick Rongen. Dat volgens ons op dit moment iedereen uit Venray komt. En ja, natuurlijk zijn er sommige mensen uit deze club die dan niet uit Venray komen, maar uit IJsselstein komen. Maar wij beschouwen ons deze dagen allemaal als één. Toch Rick? Stel dat er nou een vervolg komt, hè? Dan zullen we IJsselstein bij de volgende quiz, mocht er een volgende quiz komen, dan zullen we wat meer aandacht aan het dorp IJsselstein besteden. Ja, en ook de andere dorpen. En ook de andere Ja, dorpen. ja, Merselo, Kasterij hebben we ook al gehad. Ja. Dus het is ook wel terecht Ja. dat IJsselstein genoemd werd. Goed, we hebben net dus de opmerking gehad dat mensen nu eigenlijk te lang tijd krijgen om Ja. te gaan googlen. Dus nou gaan we nu die foto's nog eerst doen of zeggen we gaan aftellen? Of is dat wel Er echt heel staat erg nu, snel? einde ronde 3, verzend het formulier in 5, 4, Oh, 130, Oh, wacht. 140. dus verzend nu het formulier. Dan gaan we in 5, 4, 3, 2, 1. Dankjewel. We gaan, Hupsakee! Ja, daar ging het we flesje. gaan ons klaarmaken voor de foto's behorende bij ronde 3. Ja, en jullie mogen weer reageren op de chat. Een foto. Staat er al? Hij staat er al. Wij zien het niet. Welke winkel uit een niet heel ver verleden behoort dit logo toe? Ja, Dus tot welke winkel? Kijk aan, daar komt hij al. Jimmy de Bruin, Verlinde. Hij mag erin. ja, juwelier Verlinde. Juist. Vams heeft er eentje gemaakt. In plaats van Kams, Vams. Dat is ook... Ja. En dan gaan we iets verder terug in het verleden op. Het volgende logo. Bij welke onderneming hoort dit logo? En de reden dat er zo'n lang wit vlak aan de linkerkant is, Ja, daar staat eigenlijk een naam. dat is best wel een lange naam. Kijk, Sef Theeuwen, helemaal goed. Nederlandse van Echteren. Op Stationsweg naar Oostland toe aan de rechterkant. je hebt de stem. Die grote vlakte die er nou ligt, dat was toen Nederlandse van Echterenbouw. Mooi. Ja. Nou, dat betekent dat we Langzaam volgens mij de goede antwoorden nog moeten gaan geven van wij ronde 3. moeten- Ja, dat is handig. Ja. Want, de hockeyclub van Venray, dat was natuurlijk MHCV, oftewel Mixed Hockey Club Venray. De Mixed Hockey Club Venray, helemaal goed. En bij welke wielerploeg rijdt de in Venray geboren Wout Poels sinds 2020? Dat is Bahrein McLaren. Met van die hele mooie felle oranje met rode tenuutjes, maar nou, daar heeft hij nog niet veel in rond kunnen rijden. Dan de wereldkampioen taekwondo. Dat was natuurlijk Ferry Grevink. Ferry Grevink, ja. En op welk atletiek onderdeel was de in Venray geboren atleet Brechtje Kolla bijna 12 jaar lang nationaal recordhoudster? Dat was vanzelfsprekend speerwerpen. Ja, speerwerpen. Nou, die had ik echt niet geweten. Ik ook niet, Had ik ook niet, als ik geweten. eerlijk ben. Ja. De coach toen Ja, toen Dick advocaat vertrok, nee. Toen je Dick hebt het advocaat antwoord. vertrok bij Edwin Linskes, want zo zal Edwin Linskes het zien. Toen Edwin Linskes wegging bij PSV was Dick advocaat daar trainer-coach. Ja.
En de naam van de handbalvereniging uit Venray is handbalvereniging Manuel. Ja. En de motorrijder die helaas in 2009 dusdanig ongeluk kreeg dat het zijn einde van zijn carrière betekende, was Joey Litchens. Yes. En dan de Olympische Spelen waar Leopold van Asten helaas een 4e plek behaalde. Die Olympische Spelen vonden plaats in Athene. Ja. In Griekenland, ja. En sorry. Zo, een klein keer. Wacht even, ik neem gewoon een slokje. Durf je met de kut te De in Venray geboren zwemmer Mark Veens won op de Olympische Spelen van 2004 zijn enige Olympische medaille. Wat was dat in gouden, zilveren of bronzen medaille? En dat was de zilveren medaille. De zilveren medaille, ja. En dan die laatste vraag. Ja, hoe heet die sportclub, die voetbalclub gevestigd op Sportlaan 6? Dat is natuurlijk SV Venray. Maar SVV zullen we ook goed tellen. Ja. Goed, dat betekent dat we 3 rondes gehad hebben. Gijs, volgens mij zei je in het begin van het programma dat we na 3 rondes even een pauze gingen doen. Nee, eerst even de foto's. Oh, die hebben we gehad al. Ja, maar, ja. Die hebben we gehad. Kijk. Dus we doen nou een kleine pauze. Oh, sorry, nou, we doen nog 1 ronde en ja, dan ja. doen we een kleine pauze. Dus na ronde 4 doen we een kleine pauze. Dus Ja. na ronde 4 doen we een kleine pauze. Ja, ja. En ik zie dat mensen toch al op tijd verzonden hebben, maar dan de antwoordformulieren toch blijkbaar niet aankomen. Wij zullen daar wat langer wachten met het dichtgooien van de tijd, maar dat komt helemaal goed. Dat hebben we al gedaan. Ja. Dan moeten we toch wat sneller Ja. reageren. Hey, en net kregen we de opmerking dat het, van iemand dat het wel leek alsof iedereen in Venray woonde. Hè, alsof al die vragen over Venray gaan. Nou, dat komt heel goed uit. Want de komende ronde, welk thema heeft de volgende ronde, Gijs? De kerkdorpen. Kerkdorpen. Nou kijk hier, probleem opgelost lijkt me. Goed, zitten jullie er allemaal klaar voor met het juiste formulier? Laat het even weten. Is de link voor het formulier ook al online gezet? Ja. Dat is mooi. Dan gaan we beginnen, denk ik. Met de volgende ronde. Ja. De ronde 4, kerkdorpen. Station Venray ligt in Oostrum en niet in Venray. Momenteel rijden er treinen van Arriva richting Roermond en Nijmegen. Welke vervoerder reed er voor Arriva vanaf station Venray? Dus welke vervoerder reed er voor Arriva vanaf station Venray? Ja. Ik ben benieuwd of ze dat weten. Ja. Dan, vraag nummer 2 in de categorie kerkdorpen. Stef Klassens uit Veulen, oftewel Udit Veulen, werd dit seizoen tweede bij The Voice of Holland. In 2014 wist Stef echter al een landelijke talentenjacht op televisie te winnen. En de vraag is, hoe heette dat televisieprogramma? Dus hoe heette het televisieprogramma 2014 dat Stef Klassens destijds wist te winnen? En Robert Paul is intussen de drank aan het zoeken. Dat is wel mooi, hè? Je bent in de kroeg en ergens de aanleiding drank aan het zoeken. Waar is de drank? Ik heb geen idee. Waar is die drank Het uit? staat allemaal uit. We hebben nog steeds vraag 2 in beeld, dus ik kan er niet door met vraag 3. Ik pak hem zo voor je. Bijna pauze, bijna pauze. We gaan door met vraag 3. Circuit de Peel is een racecircuit in Venray, in IJsselstein. Onder welke meer internationale naam is het tegenwoordig bekend? Circuit de Peel is een racecircuit in IJsselstein. Onder welke meer internationale naam is het tegenwoordig bekend? Alright, vraag nummertje 4. Dames en heren, de vraag is, hoe heet de katholieke kerk van Leunen? En voor de dialect sprekende mensen, hoe heet de kerk in Leunen? Dat was vraag nummer 4. En dan ga ik ook door met vraag 5. En die vraag gaat over Gijsteren. En dit is de vraag. Gijsteren hoort sinds 2010 bij de gemeente Venray. Bij welke voormalige gemeente behoorde Gijsteren tot aan 1969? Dus bij welke voormalige gemeente behoorde Gijsteren tot aan 1969? 96. 1996, ja, hier staat 69. Is gewoon verkeerd omgetypt. Het moet natuurlijk zijn 1996. Dankjewel, Gijs. Hij kan multitasken, die man, hè? Ja.
Goed, ik zie dat Gijs nog steeds druk bezig is om Spa rood in te schenken. Dat is mooi. Dan ga ik door met vraag nummer 6. Hoe heet het Christusbeeld dat te vinden is bij de Sint-Matthiaskerk in Kasteraai? Dus hoe heet het Christusbeeld dat te vinden is bij de Sint-Matthiaskerk in Kasteraai? Ik krijg op de chat te zien, even terug naar de vorige vraag. Gijs hoort sinds 2010 bij gemeente Venray. Welke gemeente behoorde Gijs tot 1969? Ja. Dat moet volgens Jo Pieter wel 1969 zijn. Oh, oké. Nou ja, kan vanaf jij de achterbouw loopt mij binnen- hier te ja. verbeteren. Ik kan vanaf de achter de bouw een en ander roepen, maar Ja. het is 1969. Ja, Dus ja. tot welke gemeente, in vraag 5 was dat, behoorde Gijs tot aan 1969? Nou, dus Joop Pieter, bedankt hè. Bedankt Joop Pieter. Gijs, we zijn inmiddels aangekomen bij vraag nummer 7. Vraag nummer 7. Smakt hoort bij de gemeente Venray, maar vormt ook een dorpsgemeenschap met tweelingdorp Holthees. Wat is geografisch gezien opvallend aan de dorpsgemeente Smakt-Holthees? Dus wat is geografisch gezien bijzonder aan de dorpsgemeenschap, zo moet ik het zeggen, aan de dorpsgemeenschap Smakt-Holthees? Ja. Nou, dat weten ze wel. Ja, dat Ja, denk ik dat wel. denk ik wel. 8. Het oudste luchtvaartmonument van Nederland bevindt zich in een bosgebied tussen Merselo en Overloon. In een gebied dat eigendom is van Venray. Wat is de naam van dat monument en tevens van dat bosgebied? Dus het oudste luchtvaartmonument van Nederland bevindt zich in een bosgebied tussen Merselo en Overloon. Wat is de naam van dat monument en tevens dat bosgebied? En dan gaan we naar de Vredepeel. Voor vraag 9. Wat is sinds 2012 de benaming voor de luchtbasis De Peel? Dus wat is sinds 2012 de benaming voor de luchtmachtbasis De Peel? Natuurlijk gelegen aan de Ripseweg in de Vredepeel. Ja. En vraag nummer 10 uit de categorie kerkdorpen. Wat is de iets wat aparte naam van de parochiekerk van Heide, van de Hei, gelegen aan de Heidseweg? Dus wat is de iets wat aparte naam van de parochiekerk van Heide, van de Hei, gelegen aan de Heidseweg? Nou, Dat waren de ronde kerkdorpen. ja. U vraagt, wij draaien. Ja. Wat is dit? Jullie krijgen nog heel even de tijd om die antwoorden te noteren. Ja. En als ze zijn genoteerd, verstuur dat formulier. Dirk, ik weet niet of de eerste formulieren al binnenkomen, of jij dat kan zien. 10 nog maar. Laatst is ook een lange. 17. Dat is heel lang. Ja, dat is een Ja. lange naam. Ja, als je Laatste dat moet lange naam googlen en googlen. overschrijven. Ja. Kijk maar een beeld. 22. Dames en heren, Tim Litjes, ben eruit gegooid, de vragen niet meer meegekregen. Tim, we gaan zo door met de volgende ronde en dan kun je volop weer meespelen met de volgende ronde. En het formulier, de link voor het formulier krijg je zo te zien. We zitten nu te 100. Er moeten wel echt wel 200 binnenkomen. Oké. Ja. Ja. 130. Nu gaat het hard. Dus wij zien aan de aantallen die binnenkomen dat we er bijna zijn. Ik zie ook één ding moeten. De autotekst heeft een beetje Wout Klasses. Ja. Wout Poels rijdt natuurlijk niet voor bakkerijn McLaren, maar bakkerijn Merida. Word ik fijns op gewezen. Oké, ja, ik lees hier alleen heel braaf voor wat er op het papiertje staat. Ja, Ja. goed, we gaan aftellen. Ja, Sky was makkelijker. Dames en heren, u heeft nog een paar seconden om het formulier voor de volgende van deze ronde in te leveren. Dus ronde 4 gaat nu sluiten in 5, 4, 3, 2, 1. En we gaan door Nog met de even, foto's. ja, met de foto's, ja, precies. Met foto's voor, Net voordat we de pauze ingaan. ja, hè? net voor de en de antwoorden denk ik nog. Oh ja, tuurlijk, maar eerst de foto's. Eerst de de foto's. Fotootje nummer 1. Wie herkent dit? Wat is dit? Kijk, SN4X die zit vol op de historie. Dat net ook als eerste goed. Dat is Sint Anna, dames en heren. Even, en ik kom toch nog even terug op Wout Poels. Ja, sorry hoor, maar het blijft me bezighouden. Ik heb hier nu live contact met de broer van Norbert Poels. En die zegt, wacht even, beste mensen.
Bahrein Merida, dat was in 2019. Bahrein McLaren is 2020, dus het was toch goed. Norbert, bedankt. Dus het goede antwoord was toch Bahrein McLaren. Kunt u het nog volgen, dames en Oh, heren? Rutte, dankjewel voor de verwarring. We gaan de volgende foto. Ja, Die staat online, ik moet er even meekijken wat het is. ja, die ken je wel. Ja. Op welke hoek zien we hier? Ik denk dat dat het beste Het is. is toch mooi hè, dat mensen die hoek zien en dan vette Perry beginnen te Vette roepen. Perry. Inderdaad, dit is de hoender voordat Vette Perry überhaupt nog vet was. Ja. Toen was Vette Perry nog gewoon Ja, Kleine ja. Perry. Chez Pierre, ook wel genoemd. Nou, we kunnen door met de antwoorden voor deze ronde. Ja. Ronde 4, de antwoorden. De antwoorden van de ronde Kerkdorpen. Ja. 1. Station Venray ligt in Ooster om de Venray. Momenteel rijden er treinen vanaf van Arriva, richting Roermond en Nijmegen. Welke vervoerder reed voor Arriva? Dat was Veolia. Veolia. Mooie naam, hè? Ja. Ja. Stef Klosses won natuurlijk de beste singer-songwriter van Nederland. En vraag 3. Circuit de Peel. Dat kennen we tegenwoordig beter als Raceway Venray. Kijk. Ja. De katholieke kerk van Leunen, dat heet de Sint-Catharina-kerk. De Sint-Catharina-kerk. Ik weet niet of ze andere kerk hebben dan de katholieke kerk in Leunen. Nee, ik denk dat het dat wel is. En dan Gijsteren, oh dat is die vraag, dat was ook wel wat consternatie. Maar de vraag was inderdaad, bij welke voormalige gemeente behoorde Gijsteren tot aan 1969? En dat was de gemeente Wansum. Ja, niet Meerlo-Wansum, maar Nee. Wansum. Dus dat is voor Meerlo-Wansum Ja. inderdaad. Vraag 6. Hoe heet het Christusbeeld dat te vinden is bij de Sint-Matthiaskerk in Kasteraai? Dat is het Heilig Hartbeeld. En vraag 7, dat was die vraag over Smakt en Holtis. Hè, wat is daar geografisch gezien opvallend aan? Nou, het is heel opvallend dat de Smakt ligt in Limburg, Holtis ligt in Brabant. Dus ja, ze liggen in 2 verschillende provincies, deze buurdorpen. En de benaming van het oudste luchtvaartmonument van Nederland en ook de bossen is natuurlijk de Ballonzeilbossen. Ja. En de kazerne van luchtbasis De Peel voorheen, dat heet tegenwoordig met een hele mooie naam Luitenant-Generaal Bestkazerne. En de kerk van de Heide, de parochiekerk van de Heide, heet de Onze Lieve Vrouwen Onbevlekt Ontvangenkerk. Zeg dat nog eens? De Onze Lieve Vrouwen Onbevlekt Ontvangenkerk. Nou, dat lijkt me een mooi laatste antwoord om zo meteen eventjes kort de pauze in te gaan. Ja, die korte pauze, wat houdt dat in, Gijs? Wij hebben hier ook even een kleine pauze. Ja. Ehm, Met een minuutje of 5. ja, zijn niet te we lang. weer- Hè. Ja. We geven u even tijd om even naar het toilet te gaan, eventjes nieuwe chips en ranja te pakken en dan zien we u zo weer terug, hè? Rond 10:02 gaan we verder. Ja, tot zo.
zie onszelf weer in beeld. Ja, we zijn er weer, zijn er weer. als het goed is. Hé, wat is hier gebeurd? Wat is er gebeurd, Gijs? Arjan Wiene is zojuist langsgekomen Oh. en heeft een schaal met lekkers gebracht. Dacht Arjen dat de kroeg vol zat. Arjan had niet door dat wij hier met z'n tweeën zaten. Oké. Dat was voor Arjan niet duidelijk. Want ik kan jullie zeggen, beste mensen, daar net aan de andere kant van het beeldscherm staat nog zo'n schaal. Maar die is dan voor de techniek. Of die heeft de techniek zich Ja, toegeëigend. even lekker een hapje morgen, maar weer een rondje wandelen dan, hè? Ja. Doe er een paar foto's online. Dat is leuk. Ja, Moet je normaal nooit. Ik zie hier online wat reacties. Dat de vragen leuk zijn, wel wat moeilijk zijn. Maar ja, dat is ook het hele idee. Ja. Dat we wel een quiz hebben die een uitdaging is en onze zintuigen een beetje tot in de max prikkelt. Ja. En ik moet zeggen, want Stijn Schamberg heeft hier goed. Ethanhuis heeft deze quiz samengesteld. En dat heeft hij toch wel erg goed gedaan. Ja. Dus als u een vraag of een antwoord gemist heeft, niet getreurd. U maakt gewoon nog kans op die prijzen. Want ik kan me niet voorstellen dat er nu iemand of één team is dat echt alle antwoorden goed heeft. Nee. Die hebben echt heel snel zitten googlen dan. En misschien is het nog wel leuk om een paar dingen te benoemen. Ja. Wij worden vandaag ondersteund onder andere door Robert Paul Hulsman. En Dirk Uberbach zit hier de techniek te doen. Ja, het is mooi dat je wijst. Die mensen zien dat niet, hoor. Nou ja, Camera van. achter de camera. We hebben de camera mogen lenen van Joep Gielis, Niels Raamekkers, of Joep Gielis, hoor wij. Joep Joep Linssen. Linssen. De camera van Joep Linssen. Het kastje, het befaamde kastje van Niels Raamekkers hebben we hier staan. Van 11 graden. Achter ons zie je het bordje en de mooie lampen, een beetje aankleding. Van Stage Crew. En zo doen we eigenlijk met heel Venra's onderneming. Je zult het niet gemist hebben. Maar Rob presenteert. Zit hier naast me. Dat was een klein bruggetje. Ja. En zo zijn we eigenlijk met van allerlei Venra's ondernemingen toch wel heel leuk samen aan het werken. Om aan het proberen om voor iedereen een leuke avond neer te zetten. En ik moet natuurlijk even Chris van der Munkhoff en Ron Koenen bedanken dat wij gebruik mogen maken van het kanaal van Pelemaas TV. Ja. Want dat is wel hartstikke leuk dat we via ons lokale medium dit ook uit mogen zenden. Dus bij deze Chris en Ron hartstikke bedankt voor die hulp. En Anton voor de technische ondersteuning erin. Nou. Volgens mij doen we het vrij aardig. Ja, volgens mij gaat het goed. We hebben nog 3 rondes te gaan. Ik ben benieuwd of jullie ze net zo pittig vinden als de eerste 4. Maar ik stel voor dat we gewoon gaan verder gaan. Ik wil niet gaan beginnen, maar verder gaan met de volgende ronde. En ronde 5, dat is de categorie bekende Venrainaren. Zit iedereen klaar voor ronde Ja. 5? Want dat is even belangrijk. Beste dames en heren, zit iedereen een beetje klaar voor ronde 5? Ja, Ik heb gezegd 2 over half zouden we terug zijn. Het is inmiddels 6 over half. Er staat dan ook dat ik af en toe wat minder goed verstaanbaar ben. Ja, terwijl die Dat microfoon heeft toch boven jou niets met die microfoon te maken en misschien wel met het bier te maken. Of met mijn toch wat snelle praten af en toe. Wij doen hard ons best om voor jullie allemaal een leuke avond neer te zetten. Zo is En dat. we gaan door met ronde 5. Nogmaals, bekende Venrainaren. En de eerste vraag in die ronde, die komt er nu aan. De Venraise radio-dj Ramon Verkoeien maakte jarenlang radio samen met Timo Perlin. Hoe heette de rubriek waarin luisteraars vaak hilarische Nederlandse teksten ontdekten en dat dan deelden in Engelstalige liedjes? Dus hoe heette die rubriek die Ramon Verkoeien presenteerde in dat radioprogramma, waarin Nederlandse teksten te ontdekken waren in vaak Engelstalige liedjes? Ja. Dat is een moeilijke vraag voor een redelijk makkelijk antwoord dadelijk. Ja. Goed, we gaan verder met vraag 2. Stella Gommans presenteerde jarenlang Call TV, maar verhuisde in 2011 naar 24 Kitchen. Daar presenteerde ze The Taste of Life Travel. Met welke beroemde tv-kok presenteerde ze dit? Dus met welke beroemde tv-kok presenteerde de in Venray geboren Stella Gommans The Taste of Life Travel op 24 Kitchen? Het was niet Edwin Hollanders. Nee. Ja. En het antwoord op die eerste vraag, ik ben hem al... Oh hier, Roel van Hoofd zegt Papa Jus d'Orange. Dat is een doordenkertje. Nou, dat vond ik een leuk antwoord. Goed, we gaan door met vraag nummer 3.
De beroemde Venraadse YouTuber Dylan Hagens kreeg in 2018 zijn eigen film. De film van Dylan Hagens. Maar daar bleef het echter niet bij. Hij leende hierna ook zijn stem voor de nasynchronisatie van Lego Movie 2. En de vraag is, voor welke superheld sprak hij de Nederlandse stem in? Geen idee. Dus Dylan heeft zijn stem geleend voor de nasynchronisatie van Lego Movie 2. En voor welke superheld sprak hij de Nederlandse stem in? Ja. Had jij die geweten? Die had ik zeker niet weten. Nee, ik ook niet. Als de vraag is geweest voor welke film nog meer, Nee. dan... Goed, we gaan door met vraag 4. De in Venray geboren Adriaan van der Veen was een journalist, schrijver en recensent. In 1940 vertrok hij naar de Verenigde Staten om correspondent te worden voor een Nederlandse krant die tot en met 1982 werd uitgegeven in Den Haag. Wat was de naam waarvoor Van der Veen van de krant waarvoor Van der Veen correspondent was? Dus wat was de naam van de krant die tot en met 1982 werd uitgegeven in Den Haag en waarvoor Van der Veen correspondent was? Het lijkt ook net alsof die vragen steeds langer worden. Vraag nummer 5. De in Venray geboren muzikant Ben Verdelle verhuisde naar Blerik en werd daar lid van een muziekgezelschap dat hits scoorde zoals Geluk en Voor ons mam. Wat was de naam van die groep? Dus Ben Verdelle, geboren in Venray, verhuisd naar Blerik. Hij werd daar lid van een muziekgezelschap dat hits scoorde als Geluk en Voor ons mam. Wat was de naam van die groep? En de zoon van Ben Verdelle, afgelopen jaar Prins van Jokes in Venlo. Oh ja? Ja. Oh, dat is het helemaal niet. Daar hebben we jou dan weer voor nodig, dat is ook een beetje. Goed, we gaan door naar vraag 6. De Venrayse actrice Annemieke Ruijten beleefde haar doorbraak in de comedyserie Sam Sam. Hoe heette het personage dat zij speelde? De voornaam van het personage dat Annemieke Ruijten speelde in comedyserie Sam Sam. Ja, dus iedereen met een ijzeren geheugen die weet dit. Gaan we door naar vraag nummer 7. Björn en Mieke zijn de eeuwige tweede van het LVK. Met welk nummer deden ze in 2019 mee met de liedjeswedstrijd? 20, sorry. Wel Hier 20. staat het punt op. Ja, 2020. Ik dacht vorig jaar, maar dat is dit jaar. Ja. Sorry. Björn en Mieke, eeuwige tweede LVK. Met welk nummer deden ze in 2020 mee met de liedjeswedstrijd? Dus afgelopen jaar. Het lijkt al zo lang geleden. Ja, dat, mensen leven bijna. Goed. Vraag 8. De Venrayse Bo Jeuken was een aantal jaren geleden een van de makers van het NPO-consumentenprogramma Rambam. In 2018 maakte ze voor NPO 3 een 4-delige serie over de ingewikkelde weg van het ouderschap. Hoe heette die documentaire serie? Dit zou zo'n vraag zijn. Bij 2 voor 12 zouden ze zeggen, die zoek ik even op. Ja, waarschijnlijk Die zoek ik even op. sommigen zitten dat nu ook te doen, maar dat mag niet, hè? Dat hadden we afgesproken. Maar goed, kijk maar wat je doet. Dames en heren, bekende Venraynaren. De familie van de Munnekoff is nauw verbonden met de regionale krant Peel & Maas. En toen de familie in 1887 de drukkerij kocht, heette die Venrayse krant nog anders. Onze vraag is, hoe heette de krant voordat het Peel & Maas werd? Ik ben benieuwd wie dit weet. Ja, en ik moet wel zeggen, het getuigt van creativiteit. Die naamsverandering. Het getuigt van creativiteit. Ja. Jarenlang- Ik denk dat er hele sessies aan vooraf zijn En nou, gegaan. wat wel leuk is, in de chat staat de Marikify vraagt waar blijft Perry? Jarenlang was hij het gezicht van snackbar De Hoender. Vette Perry. Hoe heet Perry met zijn achternaam? Dus wat is de achternaam van Perry, oftewel Vette Perry, van voormalig Vette Perry van snackbar De Hoender? Want tegenwoordig staat het niet meer bij De Hoender. Nee. Nee. Dus jarenlang was hij het gezicht van De Hoender, Vette Perry. En hoe heet Perry met zijn achternaam? Nou, jullie krijgen heel even de tijd om de antwoorden in te vullen. Maar nog belangrijker, ook om die formulieren in te sturen. Wij kunnen inmiddels zien hoeveel formulieren er binnen zijn. En onze vraag aan jullie is om een klein beetje tempo te maken en op versturen te duwen.
Perry staat inderdaad inmiddels bij Old Dutch, wordt hier even gezegd. Ja. Of niet dan? 75. De formulieren komen langzaamaan binnen. We wachten nog heel even. 100. Het kan natuurlijk zijn dat er ook wat mensen langzaamaan te neergeslagen op de bank zijn geploft, omdat Ja. dan de vraag toch wat uitdagend heeft gemaakt. Ja. Wat zou er trouwens bij Google verschijnen als je intypt... Hoe heet Verte Perry met de achternaam? Hè? Jongens. 160. Goed, dames en heren, we gaan deze ronde sluiten. En u heeft nog een aantal seconden om het formulier van deze ronde te verzenden in 5, 4, 3, 2, 1. Goed. Dat Voordat wij de antwoorden gaan geven... Weer 2 foto's toch, Gijs? Ja, maar de vraag ook, waar was Ger Jansen in deze ronde? Ja, die was er niet. Nee. Nee. Ik zie hieronder, die zat thuis met een kapotte knie. Foto's in beeld. Goed, foto 1. Dames en heren, herkent u dit? Welk hotel ziet u hier? De Nou, Zwaan. Nou, voordat we de vraag gesteld hadden, ja, stond het er al. iemand zegt de Grote Markt. Ja, dat is het plein waar het aan ligt. Ja. Maar het gebouw is de Zwaan, inderdaad. En dan de volgende foto. Er is iemand aan het opzoeken hoe heet Vette Per met de achternaam. En als antwoord komt te staan, correctie. Hoe heet Kate Perry met de achternaam? Goed, dit was inderdaad nou, de volgende vraag, de foto die u niet ziet. Welk restaurant zit hier nu? Ja, Kijk, Marieke. Marieke heeft het goed. ja. Anno 54. Ja. Goed, wij gaan de juiste antwoorden geven van ronde 5. Wij begonnen deze ronde met die vraag van de bekende Venraaister DJ Ramon Verkoeien. En hoe heette dat item in dat radioprogramma? Ik weet zeker als ik het antwoord geef dat de meesten zeggen, oh ja, dat weet ik. Het is namelijk Mama Appelsap. De bekende tv-kok waarmee Stella Gommans het programma presenteerde, was Rudolf van Veen. Rudolf. Met die blonde hurkes en Ja. dat brilletje. Ja. Stijl overeind. Vraag nummer 3. Voor welke stem van welke superheld sprak Dylan Hagens in? Nou, dat was het personage Aquaman. In de film Lego 2. Ja, Aquaman. Lego Movie 2. Ja, De krant waarvoor Adriaan van Veen als correspondent naar Amerika vertrok, was Het Vaderland. En die werd in 1982, als ik me niet vergis, uitgegeven in Den Haag. dat zou zomaar kunnen. Ik weet het echt niet. De volgende weet ik wel. Dat is namelijk de groep waar Ben Verdelle jarenlang deel van uitmaakte. Dat waren de Vrijbuiters. Dat waren zeker de vrijbuiters. De Vrijbuiters, ja. De naam van de Venraadse actrice Annemieke Ruijten, van het personage dat zij speelde in de serie Sam Sam. Ik wil niet zeggen hallo. Het is niet Sam Sam, dat was Chris. Chris, ja. En Björn en Mieke die deden dit jaar. En daarom was ik een beetje in verwarring. Het leek net alsof dat vorig jaar, maar het is echt dit jaar deden ze mee met het liedje Breek de Nacht. 2 maanden geleden was gewoon vast verloren. Ja, Zo gek is ja volgens mij het 1 maand, 1,5 jaar. Ja, 1,5 maand gek. geleden. Ja. Ja. We gaan door met vraag 8. Bo Jeuken maakte een 4-delige documentaire serie over de ingewikkelde weg naar het ouderschap. En dat was De Roze Dolk. Ja, dus niet de roze wolk, maar de roze dolk. En dan inderdaad, vraag 9. Hoe heette, komt-ie, de Pelemaas, voordat het Pelemaas heette? En Gijs zei dan, nou, hier is toch wel echt een creatieve sessie aan vooraf gegaan om tot de naam Pelemaas te komen. Want de Pelemaas heette De Maas en Peel. de Maas en Peel. Dus ja, de familie van de Munnikhoff dacht, we draaien het om. We Nou ja. wisten er wat. En Perry, het werd al volop gegoogeld. Ik denk dat Perry finaal stijgt in de Google-resultaten Ja. bij gewenste resultaten. Perry heet natuurlijk met de achternaam Vermeulen. Yes, Perry Vermeulen. Rink Rongen zegt daarvoor de Venraadse Courant en die werd waarschijnlijk uitgegeven in IJsselstein. Zou zomaar kunnen. Vraag ronde 6. Ronde 6. Oh, makkelijk.
politiek. Ja. Politiek. Volgens mij geen vraag over Anne Thiele en Martijn van der Putten. Dat vind ik dan wel weer jammer. Maar goed, we gaan eens kijken welke vragen we wel hier op ons papiertje hebben staan. En Gijs, ik stel voor dat jij... oh wacht, we gaan eerst even kijken. Zitten jullie allemaal klaar, jongens, met het juiste formulier? Check, check, double check. Kunnen we ronde 6 overslaan? Mensen hebben gezien dat het politiek is. Politiek. Nee. Sjors, voor sommige mensen kan dit ook een pauze zijn. We gaan door met de ronde 6, politiek. En vraag 1. Wie waren de vorige 3 burgemeesters van Venray? Luc Wienans dus niet meegerekend. Dus wie waren de 3 vorige burgemeesters van Venray? Ja. En we willen in ieder geval de achternamen weten. Ja. Ja, 3 voornamen is ook wel geinig. Maar achternamen voldoet. Ja, ja, ja. Goed. Ja, je moet dus denk ik wel eventjes typen, want het zijn 3 namen. Vraag nummer 2. De Venrayse politicus Wim Jansen was lid van het KVP en een latere partij ontstaan uit de fusie met 2 andere partijen in 1980. Eén partij die we vandaag de dag nog landelijk kennen. Welke partij? Ik herhaal de vraag. De Venrayse politicus Wim Jansen was lid van het KVP en een latere partij ontstaan uit de fusie met 2 andere partijen in 1980. Dus potverdorie wel weer een lap tekst, hè? Een partij die we vandaag de dag nog landelijk kennen. Welke partij? Dus een landelijke politieke partij. Jullie kennen hem. Welke politieke partij kreeg bij de Europese parlementverkiezingen van 2019 de meeste stemmen van Venray? Dus welke politieke partij kreeg in Venray de meeste stemmen bij de Europese parlementverkiezingen van 2019? Ja. En vraag nummer 4. En hoe zal het bij de provinciale statenverkiezingen van 2019? Welke partij kreeg toen de meeste stemmen van Venray? De provinciale statenverkiezingen van 2019. Welke partij kreeg toen de meeste stemmen? Volgens mij hadden we hier ieder ander jaartal van een provinciale statenverkiezing kunnen invullen. En dan was het gewoon diezelfde partij geweest. Of welke andere verkiezingen? Ja. En het gaat over de gemeente Venray. Ja. Goed. Luc Wienans is sinds, dus vraag 5. Luc Wienans is sinds begin 2020 de nieuwe burgemeester van Venray. Van welke Limburgse stad was hij van 2013 tot 2017 burgemeester? Dus van welke stad was Luc Wienans burgemeester voordat hij burgemeester was van Venray? Dan, vraag nummer 6. Afgerond naar gehele procenten. Hoe hoog was de opkomst van Venray, en ook de kerkdorpen, tijdens het stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen van 2017? Was dat A, 65%, B, 70%, C, 75% of D, 80%? Dus hoeveel procent, hoe hoog was die opkomst in Venray tijdens de Tweede Kamerverkiezingen van 2017? A, B, C, D. En u kunt zelf lezen welke percentages daarbij horen. In 2009, vraag 7. In 2009 kwamen enkele landelijke kopstukken uit de Tweede Kamer campagne voeren in Noord-Limburg. In verband met de vervroegde gemeenteraadsverkiezingen. Welke toenmalige PvdA-leider was toen in de winkelstraat van Venray te vinden? Dus welke PvdA-leider uit 2009 was er in de winkelstraat te vinden ter ere van de vervroegde gemeenteraadsverkiezingen? Ja. Ja, ik weet niet in welk jaar het was, maar ik ben zelfs hier in het dorp ooit een keer met de VVD-delegatie van Venray Mark Rutte tegengekomen. Was jij met de Nee, VVD-delegatie? ik kwam door het dorp en die VVD-delegatie die kwam door het dorp heen en ik kwam ze tegen. Ja, nee, oké, ja. Ja. En ik heb hem toen nog een hand gegeven. Toen mocht je nog handen geven. Wat zeiden ze? Mark, dit is Rob? Ja, dat, Ja, Ingeborg zei dat. Ja. Ja. Bij welke vraag zijn we inmiddels? Nummer 8. In de gemeenteraad van Venray zitten anno 2020 naast leden van partijen die landelijk te vinden zijn, ook 3 lokale partijen met Venray in de naam.
welke 3 partijen zijn dat? Dus 3 lokale partijen met Venray in de naam. En we willen alle 3 die partijen, dat je die even noteert, krijg je even de tijd voor. Dus de 3 partijen met Venray in de naam. Ja. Dit is een inkoppertje voor Joep Gielis. Ja. Ik zie Joep Gielis al een paar keer reageren. Joep Gillis, die zou wel opschrijven SP Venray. Ik weet niet of Joep Gielis nog SP opschrijft. Oh nee. Dat was ooit. SV Venray. Vraag 9. Uit hoeveel zetels bestaat de gemeenteraad van Venray? Dus uit hoeveel zetels bestaat de gemeenteraad van Venray? Ja. En dan hebben we vraag 10. Welke politieke partij kreeg bij de Tweede Kamerverkiezingen van 2017 de meeste stemmen van Venray? Welke politieke partij kreeg bij de Tweede Kamerverkiezingen van 2017 de meeste stemmen van Venray? Nou, politiek. Ja. Die wilde gewoon mee. Nou ja, wij hebben de antwoorden. Ja, met antwoord erbij Ja, zeker. met de antwoorden bij is dat best te doen. Maar goed, we zijn benieuwd wat u er thuis van gemaakt heeft. Ik ben even aan het kijken hoeveel formulieren hebben we inmiddels binnen. Het begint weer op te lopen. Ja, Heel mooi. goed. Mensen beginnen het principe goed te snappen. Ronde klaar. Formuliertje verzenden. Ik krijg je zo meteen wel een signaaltje denk ik, van de rechterkant. Ja. Misschien is het leuk voor de winnaar die aankomende donderdag in de Pelemaas bekend wordt gemaakt. Ligt er natuurlijk een leuke verrassing klaar. Voor de plaats 1, 2 en 3 ligt er een mooie Venray bloeitbon klaar. Die ze kunnen besteden bij lokale ondernemers hier in het centrum. Dat is toch wel pittig denk ik. Althans, ik denk het niet eens. Ik weet zeker dat het best pittig is om te ondernemen in het centrum van Venray. Ja. En ik denk overal wel. Dus het is mooi dat we lokale ondernemers hiermee een hart onder de riem kunnen steken. Ik kijk even naar Dirk. Ja, we mogen door. Ja. Dames en heren, u heeft keurig voldaan aan het verzoek om uw formulier in te leveren. Wie dat nog niet gedaan heeft, u heeft nog ongeveer 5 seconden om het formulier te verzenden. 5, 4, 3, 2, 1. En we gaan door met de foto's. De foto's, ja. Nou, de eerste foto. Roept u maar weer op de chat. Aan welke straat ligt dit? Nee, welke straat is dit? Ja. We zien het netjes. En ja, eerst... ja, dus, Stationsweg, ja, Marieke van de Munkhof. Rob Gijs wil ook wat eten. Oh, Rob, Ja, Gijs wil ook wat eten. nou ja, er is nog een beetje. De stationsweg is inderdaad het goede antwoord. Ja. Nou, Volgende is beeld. de volgende is in beeld. En dat is, welke burgemeester ziet u? Ja. Dus welke burgemeester ziet u hier? Ik zie het fotootje heel klein. Is dat de koningin, destijds koningin Beatrix? Of was dat... Ik denk de vrouw van de burgemeester. Ik kan het Kijk, ik heb van de heel einde klein- heeft het goed. Dit is inderdaad de FESH. En de FESH is meteen onderdeel van het antwoord van vraag 1 van de afgelopen ronde. Ja. De FESH. Ja. En ik heb, als ik goed kijk, hè, volgens mij in dat politie... Als ik die foto even terug... Kan die foto nog even terug? Oeh, vraag me, jongen. Herken je iemand? Ja, ik denk dat die man daar rechts van, met een pakkie, dat het Jos Waals is. Ik weet niet of hij terugkomt. Ik heb geen idee. Robert Paul die zit zichzelf in allerlei bochten te wringen nu. Ja, hij staat... ik denk de man die rechts van... Ja, ik kan het... niet? Nee, ik moet een brilletje hebben. ik denk dat die man in dat pakje dat het Jos Waals is. Ja, oké. Maar dat weet ik niet zeker. Goed. Wij gaan door met de antwoorden Ja, op de vragen van deze ronde. Vraag 1. Wie waren de vorige 3 burgemeesters van Venray? Wienans dus niet meegerekend. Dus Luc Wienans hoefde je niet op te schrijven, maar de 3 daarvoor. Nou, Gijs. Dat waren Hans Gillissen, Jos Waals en Harry de Fesch. Juist, ja. Vraag 2. De Venrayse politicus Wim Jansen was lid van het KVP en een latere partij ontstaan uit fusie met 2 andere partijen in 1980. Een partij die we vandaag de dag nog landelijk kennen. Welke partij was dat? Het CDA. CDA. Ja. En vraag 3. Welke politieke partij kreeg bij de Europese parlementverkiezingen van 2019 de meeste stemmen van Venray? En dat getuigt ook meteen
voor ons ongelijk. Want we zeiden meteen overal moet je CDA invullen. Maar dat was dus niet waar, want het was de Partij van de Arbeid. Ja. Maar dat was de Europese parlementsverkiezing. Maar volgens mij bij de provinciale verkiezingen is het altijd dezelfde partij. Dat klopt. Vraag 4. Nou, hier hebben we dan die provinciale statenverkiezingen. Dat was die vraag waar we het over hadden. 2019, welke partij kreeg toen de meeste stemmen in Venray? En dat was het CDA. Ja. Bij de provinciale statenverkiezingen doet het CDA het hier altijd heel erg goed. Nou, Luc Minans was natuurlijk burgemeester van het dorp Brunsum. Voordat hij in Venray aankwam. Ja, dus dat was het antwoord op vraag 5. En dan vraag 6, afgerond naar hele procenten. Hoe hoog was de opkomst van Venray tijdens het stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen in 2017? Juiste antwoord, dat was antwoord D, 80%. Dat is een hoge opkomst. Nou, we hebben thuis, even iets tussendoor, even een klein, we hebben thuis een klein trucje. Als Judith vindt dat ik te snel praat, dan moet ik het woordje notenmelk, dan krijg ik het woordje notenmelk te horen. Ja? Dus Judith heeft zojuist het woordje notenmelk naar mij geappt. Ik ben blijkbaar iets te snel aan het praten. Dus ik ga proberen wat rustiger te praten. Ja. Dankjewel. Het woordje notenmelk was onderweg. Nou, dat is fijn dat we dit weten. Welke vraag waren we? Ik had net vraag 6 beantwoord, 80%. Dan gaan we door met vraag 7. Welk PvdA-kopstuk was in 2009 te vinden in het centrum van Venray? Dat was Wouter Bos. Ja. En vraag 8. Gemeenteraad van Venray zitten diverse partijen. 3 partijen ook met de naam Venray in de naam. En daar had u moeten invullen. Pro Venray, Venray lokaal en samenwerking Venray. En deze gemeenteraadsleden zitten allemaal op één of enkele van de 27 zetels van de Venrayse gemeenteraad. Ja. En dan, welke politieke partij kreeg bij de Tweede Kamerverkiezingen 2017 de meeste stemmen in Venray? En dat was de VVD. Ja, iedereen begint een notenmelk naar mij te roepen. We gaan rustiger praten. Wij zullen wat rustiger praten. Ja, de mensen hebben natuurlijk in de gaten dat we naar ronde 7 gaan en dat dat de laatste ronde is. En dat het daarna alweer afgelopen is. En mochten jullie denken dat wij langzaam een beetje een rood hoofd krijgen en er wat oververhit uit gaan zien. Dat komt niet alleen maar door het enthousiasme dat we hebben door deze quiz. En ook niet alleen maar door het heerlijke biertje van Brouwerij de Griezen van de Stationsweg. En ook niet alleen maar door de heerlijke hapjes van Arjan Wiener van Sowieso. Nou, waardoor dan Maar wel, Gijs? ook door die haard. Oh. Jullie zien hem niet, hij staat eigenlijk aan voor de sfeer. Oh. Maar Rob zit ervoor, zie ik op beeld. Ja, Maar achter Rob staat een haard aan. Ja, en we dachten, die haard is mooi voor de sfeer. Maar mochten we dit nog een keer doen, ik Rob, ga even... mochten we dit nog een We keer hebben wat doen, vertraging. Het biertje staat in beeld. Ja, kijk, daar komt het aan. Ja. mochten we dit nog een keer doen, dan sta ik één ding voor. Die haard laten we uit. Ja, dat is lekker warm, maar dat maakt niet uit. Goed. Dit was ronde 6, dames en heren. We gaan door met de laatste Willen jullie ronde. sneller praten, krijgen we niet te horen. We gaan door met de laatste ronde. Ja, en dat is de ronde blikvangers. De ronde blikvangers. Nou, wat ze daarmee bedoelen, dat komen jullie vanzelf achter. Ja, is al dicht. Ja. Ja, die hebben we allemaal. Ja, laat maar even weten, hebben jullie de formulieren weer voorstaan? Iedereen de formulieren voor ronde 7. De jaartjes komen zo in beeld. Oké, blikvangers. Vraag 1 in de categorie blikvangers, daar gaan we. Een van de bekendste blikvangers van Venray is de Sint-Petrus-Bandenkerk, oftewel de Grote Kerk. In welke laat-middeleeuwse bouwstijl is de Sint-Petrus-Bandenkerk gebouwd? Dus in welke bouwstijl is de Grote Kerk gebouwd? Ja. In welk gebouw was het Venrays Museum tot in 2017 gevestigd? Dus dat is de vraag 2. In welk gebouw was het Venrays Museum tot in 2017 gevestigd? Ik denk dat Willy Voeste dat wel weet. En Annemarie Goossens ook. Ja, en Milton Kavers sluit ik Ja. ook niet uit. Ik denk En dat Theo Philipsen weet het ook. Ja, die weten dat. Ja. Vraag 3. Schouwburg Venray werd in 2016 grondig verbouwd. De Schouwburg kreeg er een tweede, kleinere zaal bij. Onze vraag, hoe heet die zaal tegenwoordig? Dus hoe heet die kleine zaal die erbij is gekomen bij de Schouwburg? Even, de rode of de zwarte doos tellen we niet goed. Nee, ik wil net zeggen. De rode doos telt niet.
Het Oude Raadhuis is een van Venraays meest historische gebouwen. Vraag 4. Tegenwoordig is er een horecagelegenheid gevestigd. Maar vroeger deed het dienst als gemeentehuis. Er was destijds ook een bureau in gevestigd. Wat voor soort bureau? Dus wat voor soort bureau was er in het Oude Raadhuis gevestigd? Nou, ik weet het niet. Ja, hoeveel bureaus ken je? Ik weet, nou ja, we zullen het eigenlijk zien. Ik denk architectenbureau trouwens. Ja. Vraag nummer 5. De kermis van Venray is de grootste en volgens velen de gezelligste van Noord-Limburg. Hoe heet het voormalige plein in Venray dat vroeger ook dienst deed als kermisplein en zich bevond op de plek waar nu winkels als BCC zich bevinden? Weet je dat nog? Ik weet Ik dat weet dat nog. ik daar stond als klein manneke Ja. en dat daar bungee jumpen Dat was bungee. Ja, en, ik weet, hoe noemen ze die attractie? Dat je daar in zo'n ronde ton, dat ze daar motoren en... Oh, En als je daarboven hing, die diesellucht, je wordt er weer Ja. helemaal misselijk van. bungee jumpen vind ik steeds een van mijn Ja. meest indrukwekkende herinneringen, denk ik. En dat was ook het plein waar vroeger, misschien verraden we dan te veel, maar ik doe het toch, de Hento-tent met de vastelavond stond. Hentobar. En de Hento-tent die had de eigenschap om tijdens de vastelavond gewoon minstens een meter, die tent die verplaatste zichzelf. Daar werd zo hard gesprongen en gefeest en gedanst dat die tent na de vastelavond een meter was opgeschoven. Hier Mooi. komt wel niet alleen de 1,5 meter in beeld, maar ook een stukje generatiekloof. Ja. Dat is, Dat was mooi. Tot zover. Goed, vraag 6. Het Oudepark is met zijn prachtige natuur, kunst en architectuur een echte blikvanger van Venray. Hoe heet het festival dat er in 2018 plaatsvond, waarbij muziek en kunst een grote rol speelden? Dus hoe heet het festival dat in 2018 in het Oudepark plaatsvond, waarbij muziek en kunst een grote rol speelden? Ja, en als ik me niet vergis, komt er ook een vervolg op dat festival. En volgens mij wilden ze dat dit jaar doen, maar waarschijnlijk wordt dat verschoven naar volgend jaar. Ik ben er bang voor. Maar het gaat er komen, daar ben ik van overtuigd. Ja. Vraag 7. Op het Henseniusplein is een beeld te vinden van, hoe kan het ook anders, Godefridus Hensenius. Dit is echter niet het oorspronkelijke beeld, daar dat het te beschadigd was door de jaren heen. Dit beeld betreft een kopie, gemaakt door Stan Linssen. En de vraag is, in welk jaar werd dit nieuwe beeld onthuld? Het nieuwe beeld van Hensenius. Dus in welk jaar werd het nieuwe beeld hier op het Henseniusplein onthuld? Ja. Vroeger zat hij, nu staat hij. Hij zit nog steeds, hè? Is dat echt waar? Oh, Nee, hier staat hij. Ja. Volgens mij staat het oude beeld of in het Oudepark. Of, Oudepark. Ja, ja, het staat in het Oudepark, hè? maar het oude beeld, daar zat hij. Ja. En het nieuwe beeld, Ja, daar en het staat staat in hij. het Oudepark, Ja. op het grasveld daar. Ja. Ja. En nog een hele tijd terug, toen we met Oebië begonnen hebben bij Circus Muk, en in een van de eerste jaren meededen, hebben we Hensenius, de zittende Hensenius, nog hebben we persiflage opgedaan. Oh. Het is maar dat je het weet. Je hebt Ja, er verder niks mooi. aan. Oh, we worden een beetje nostalgisch, melancholisch. We gaan daar huilen. Ik weet niet wat we gaan doen. We gaan naar vraag 8. Nou, goed zo. We hebben nog een paar vragen te gaan. Dit jaar in september is er een grote reunie, als het allemaal door mag gaan, op het Rijnland College. Het is nu de vraag of het door mag gaan in deze tijd. Maar hoeveel jaar bestaat het Rijnland College dit jaar? Dus hoeveel jaar bestaat het Rijnland College dit jaar? Ja. Heb jij nog op het Rijnland College gezeten? Of, Ik ben van de laatste lichting Bosveld nog. En toen ben ik overgegaan naar het eerste jaar. Ik ben denk ik in HAVO 4 op Rijnland terechtgekomen. Oké. Ja. Ja, ik ben nog van de Jeruzalem-clan. Dus ja, ik ben echt een Jeruzalem-adapt. Het is wel mooi dat dit dan verenigt. Ja, Toch weer. precies. Helemaal goed. Had je dan ook brood met chips erin? Brood met chips, ja. Wel dat winkeltje van Jo. Zo had iedere school wat, hè? Ja. Ja. Nee, dat was lekker. Inderdaad, iedere pauze. Nou, En die dan gaat warm los. witte mik en dan dat middelste eruit halen, hè, dat witte brood. En daar dan die chipjes, die frietjes gingen erin. Ja. Dat was de snack op Jeruzalem, Ja. absoluut. Goed, vraag 9. De Engelse tuin. Een beeldentuin centraal gelegen in Venray opende in 2013. Het is een hortus conclusus.
Wat houdt dit in? Een hortus conclusus. Wat is dat? We gaan naar de laatste vraag Ja. van dit verhaal. Dames en heren, de laatste vraag van dit verhaal. Ik had gezegd, rond 10 uur is het wel leuk als het 1,5 uur duurt. Als het rond 10 uur afgelopen is, nou het is 10:10. Mijn beeld is in één keer zwart. Ik schrok. Het specifieke aandachtsgebied van de Stichting Stadspark Venray omvat een gebied vanaf de Grote Kerk in het centrum van Venray tot en met het Annapark aan de noordkant van Venray. Hoe wordt dit gebied ook wel genoemd? Dat is even makkelijk om af te sluiten. Hoe wordt het gebied door het Stadspark Venray, door de Stichting Stadspark Venray, ook wel genoemd vanaf de Grote Kerk tot aan het einde van het Annapark? Nou, als je dat weet. Goed, u krijgt nog heel even de tijd om die antwoorden te noteren. Ja. En als jullie dat gedaan hebben, dan verzenden. Dan hebben we nog 2 foto's. En de goede antwoorden. Ja. En dan is het natuurlijk wachten tot donderdag. Dan zit iedereen te bibberen bij de deurmat, hè, bij de brievenbus. Iedereen die nog geen abonnement op de Pelemaas heeft, dat is misschien wel handig. Gaan we nu reclame maken voor de Pelemaas, dat is mooi. Als ik nu iemand abonnee maak, krijg ik een tientje, zag ik van de week in de krant. Gisteren. Oh, Ja, gisteren in de krant. Als ik nu iemand abonnee maak, dus mocht je nog geen abonnee zijn en graag abonnee willen worden, mail dan even je achternaam, voornaam, adres, huisnummer, postcode, plaats, telefoonnummer, e-mailadres en je IBAN-nummer naar info@proeflokaalgoesting.nl. En dan zorg ik dat het bij Chris van der Munkhoff terechtkomt en dat je donderdag ook als een van de allereerste mee kunt kijken wie dit gewonnen heeft. ja, dit verhaal. je blijft toch een ondernemer, hè, Gijs? Moet het ergens vandaan hebben in deze tijd. 160 antwoorden. Goed, we hebben bijna alle formulieren, of ja, bijna alle, er zijn er al heel veel binnen. Dus dat gaat hartstikke goed. Mensen vragen volgende week weer. Ik heb geen idee of Ethan nog wat, gaan wat vragen kijken, op we de gaan plank kijken. heeft liggen. Nou, dames en heren, we gaan even door met de... u heeft nog 5 seconden. Als het mag. U heeft nog 5 seconden om de vraagformulieren in te vullen. Dat is 5, 4, 3, 2, 1. Mooi, dat is gedaan. De vragen zijn binnen. Wij gaan met een aantal man deze vragen de komende week doorkijken. We hebben een klein filmpje al op die de automatisch goede antwoorden al doorgeven. Maar we zullen komende week de antwoordformulieren van ruim 240 teams. Heb ik dat goed? 240, 250 teams die allemaal doorgekomen zijn, doorgeven. Hartstikke leuk. Leuk om... Reacties zijn ook leuk die binnenkomen, hartstikke fijn. Mensen vonden het leuk. Volgende keer alleen plaatjes. Volgende keer gaan we, als we dit de volgende keer gaan doen, komen er meer plaatjes in ieder geval. Dit was een beetje toch ook wel kijken hoe het werkt en hoe het gaat. De plaatjes was al een keer een switch en dat wilden we toch eerst kijken of het goed ging voordat we daar een hele quiz aan ophangen. Wanneer weer, dat gaat Chris van der Munkhoff ook in de Pelemaas schrijven, mocht het zo zijn. En ik denk dat we een hele leuke avond hebben gehad en we gaan door met 2 foto's om te beginnen, Ja, toch? 2 foto's en uiteraard daar nog de goede antwoorden op de vragen van de laatste ronde. Eerst maar eens even de foto. Oh. Dus de antwoorden kun je noemen, maar dan krijg je ze niet in beeld. Dat maakt niet uit, maakt niet uit. Maar doen we eerst een foto, kan het wel? Daar kom ik niet meer bij. We komen niet meer bij we hebben geen foto's meer. De foto's helaas, dat gaat even niet. Gaat het op het laatst toch even een klein beetje mis met de techniek. We gaan de goede antwoorden van de laatste ronde. de Grote Kerk van Venray, oftewel de Sint-Petersbandenkerk, is gebouwd in de gotische stijl. Ja. En in welk gebouw was het Venrays Museum tot 2017 gevestigd? Dat was het zogenaamde Fruilekeshuis. De rode doos, of zwarte doos, maar natuurlijk de extra zaal, de platte zaal van de Schouwburg Venray, heet de Bolzaal. En dan vraag 4. Het Oude Raadhuis, bla bla bla. Daar was een bureau ook gevestigd. Welk soort bureau? Daar staat het al, het politiebureau. U kunt met ons meelezen. Robert Paul, prachtig. Ik heb de oude erbij gepakt. Dan gaan we door met de volgende vraag. Het plein waar het bungee jumpen plaatsvond, de kermis waar de Hento tent stond en waar nu de BCC staat,
Dat was het Wilhelminaplein. Ja. En dan het festival, het Kunstfestival 2018 vond dat voor het eerst plaats. En dat gaat ook nog een vervolg krijgen. Dat festival heet Kitsch. Op het Senusplein, het nieuwe beeld hier recht voor onze deur, dat is in 2010 geopend. Of Ja. Onthuld eigenlijk. Ja. Ja. En dat Raarland College, dat bestaat alweer 25 jaar. Dus 25 jaar geleden dat jij erop zat. Ja, Dat zegt meer gewoon, ja. dan 25 jaar geleden dat jij van Jeruzalem afkwam. Ja, je krijgt steeds meer grijze haartjes, Gijs. Ja. Ik weet het. Ja. En dan 9, die Hortus Conclusus. En Dat is conclusies. Ja, dat is een omsloten tuin. Ja. Is door de murenman. Hè? Ja, de conclusie is een omsloten feit. Ja. Dat zal er toch wel mee te maken hebben. En de groene long eigenlijk, die vanaf Overloon, Venray en Dender tot aan de Grote Kerk. Zoals het Stadspark dat ook wel graag benoemt als de Groene Weg. De Groene Weg. Ja. De Groene En dat Weg. was het antwoord op de laatste vraag. Ja. Goed. Paul Ja. en Dirk, ik heb één vraagje die voorbij komt. Of jullie ook even in beeld mogen. Dus ik zou zeggen, we houden 1,5 meter natuurlijk in de gaten. Maar Dirk die komt er heel even bij. En Robert Paul die komt er heel even een beetje bij gelopen. Moeten jullie een beetje daar gaan staan of ik ervoor ga staan of helemaal, achter gaan staan? Ja, ja. Afstand. Want het is... Dames en heren, Ja. we hebben denk ik genoten van deze avond. Ik vond het hartstikke leuk om te doen. Ja. Ik wil Ethan Huis ontzettend bedanken. Ik wil Chris van der Munkhoff en Pele Maas ontzettend bedanken. Arjan Wiene bedanken. Stage Crew bedanken. Rob bedanken. Robert Paul bedanken. Venray Bloeit, die dit ook een stukje mee heeft We willen gemaakt. jou ook bedanken. Nou, dankjewel. Maar wie we ook vooral moeten bedanken, dat zijn natuurlijk de mensen die met ons meedoen aan de andere kant in die huiskamers. Ja. Want dat is waar we dat dan voor doen. Wij hopen dat jullie het leuk vonden. Nogmaals, komende donderdag, dan zullen jullie weten wie er gewonnen heeft. Maar eigenlijk, volgens mij heeft iedereen gewonnen. Wij hopen dat jullie een leuke avond hebben gehad. Toch? En als het een beetje mee zit en als we het een beetje voor elkaar krijgen, dan komen we nog een keer bij jullie terug in deze maand. Goed zo. Dankjewel. Bedankt. En heel graag tot de volgende keer. Ja. Wij gaan dat schaaltje nog even opeten. We zitten hier nog wel even. Ja. Hey, dankjewel voor het kijken en tot wellicht de volgende keer. Tot ziens. Hoi.